Dit is de Disline podcast, gemaakt voor en door mensen die weten hoe het is om te werken in uniform. We praten over het vak, verhalen, ontwikkelingen, gezondheid, de bedrijven die ons werk mogelijk maken, over wat goed gaat en wat beter kan. Altijd met als doel om meer te verbinden, kennis te delen en gebruik te maken van ons krachtige netwerk van mensen die naar voren stappen als dat nodig is. Of je nu net begint aan je opleiding, al jaren ervaring hebt of inmiddels de dienst hebt verlaten, het gaat om de persoon achter dat uniform. En daarvoor zijn wij er. Maak een account, laat zien waar jij voor staat en sluit je aan bij de community. Dan profiteer je ook nog eens van mooie kortingen bij onze partners op onder andere gezonde maaltijden, kleding van toffe merken, opleidingen en andere relevante producten. Veel luisterplezier. Goedemiddag is het alweer. Cor en Joost van Firecom en Brandweerrooster. Ik was erg nieuwsgierig. We hebben pages gekregen vorig jaar bij mijn eigen post. En ik denk, wat zit daar nou allemaal achter? Wie zorgt dat ding geleverd wordt? Wie zorgt dat de software erachter werkt? Een mailtje naar Joost gestuurd. Die zegt, weet je, dat lijkt me wat. Maar dan moeten we Cor er ook bij hebben. Want die zorgt voor het hele verhaal aan de achterkant voor de software. Daarom zitten we hier. Bij Firecom in... Lekkerkerk, ja, dankjewel. Je moest het ook opzoeken hoor. Ja, het was voor mij 3 uur rijden. Dus, maar we zijn er. We zitten hier en voor mij gaan we lekker in gesprek. Ik wil beginnen met even voorstellen. En dan wil ik bij Joost beginnen. Ja, mijn naam is Joost. Ik ben de eigenaar van Firecom. En bij Firecom leveren we snelle en betrouwbare alarmering en communicatie. En we doen mails met 30, 35 collega's. Het groeit nog hard. Dus, er zijn een paar dingen die we heel belangrijk vinden. Dat is de kwaliteit. En onder andere ook informatiebeveiliging. Dus daarom zitten we in onze ISO-certificeringen, vinden we heel belangrijk. Ja, en met die apparatuur voorzien wij industrie, openbare orde en veiligheid, beveiliging, zorg en onderwijs. En een aannemelijk deel doen wij samen met Cor, samen van Brandweerrooster. Dus mooi bruggetje even. Ja, mooi gedaan. Dankjewel, mooi bruggetje. Meestal begin jij dan, als je zo'n vraag krijgt met ik ben vader en ik speel op doedelzak en dat soort dingen. Ja, ik heb 2 dochters, zeg ik ook altijd nog. Precies. Ja. Dus ik begin dan nu ook op die manier, geïnspireerd door jou. Vader van 2 jongens, Christian en Alexander, getrouwd alweer een hele tijd. Inderdaad, mede-eigenaar van Brandweerrooster. Zelf letterlijk op een zolderkamer in elkaar getypt. Dat is alweer 20 jaar geleden. En als een hobby ontstaan en volledig uit de hand gelopen. Inmiddels, ik denk toch wel eerlijkheidshalve trots om te zeggen dat we zo'n beetje 1000 brandweerkazernes helpen. Variërend van vrijwillige kazernes, beroepskazernes. En wij helpen hen met het alarmeren van hun personeel. Maar ook om te zorgen dat ze vooraf inzicht hebben in wie er allemaal is. Wie er paraat is en wie er niet zijn. Zodat je al gelijk weet, heb je genoeg mensen of niet. En dat is ook... De oorsprong van ons verhaal is met Richard begonnen 20 jaar geleden, die mij een vraag stelde van, ja Cor, jij hebt dan voor de muziekwinkel waar ik toen werkte een Excel-sheet gemaakt om de mensen bij te houden wie wanneer aanwezig was. Kun je dat Excel-sheet ook voor mijn brandweerkazerne maken? Oh, kijk. En toen heb ik nee gezegd, maar ik kon wel wat anders. En ik ben achter het toetsenbord gedoken en er kwam ergens nog 100 gulden uit een laadje van de PV. En daar hebben we de eerste kosten mee gedekt. En daar was een paar 100 uur typen later de eerste versie van Brandweerrooster. Zo heet het dus ook al sinds het allereerste begin. Ja. Ja, en de rest dat is history zou ik zeggen. Maar daar gaan we vandaag ook over praten met jou, denk ik. Ja, absoluut. Ik ben heel nieuwsgierig. En, Dat is ook wel een leuk bruggetje, want jij zegt dat je in een zolderkamer begonnen bent. Maar dat is bij mij niet anders. Ik denk... Als we terug gaan rekenen, ongeveer rond dezelfde tijd. Want ik ben echt in mijn nachtkastje met 10 piepers begonnen. En ik denk dat dat ongeveer rond die tijd was. Dus het zijn vanuit echt interesse dat je zelf ging programmeren? Of ging je dat doen voor collega's? Nou, mijn ouders die hadden een bedrijf met transport over water. En daar kwam de brandweer vaak oefenen. En op een gegeven moment dacht ik moet weten waar die lui heen gaan. Toen hadden we nog een brandweerauto in Meelsweer. Waar een waterspoor uitkwam. En op een gegeven moment ging dat in de zomer niet goed, want we wisten niet waar ze heen gingen. Toen ben ik op een gegeven moment bij iemand terechtgekomen die had van die piepers. En na een paar weken zei hij tegen mij, kan jij die piepers niet gaan verkopen voor mij? Nou, zo is dat begonnen. Dat was ik een jaar of 14, 15. En toen heb ik er eerst 10 gekocht, ook in mijn nachtkastje. En daar is dit bedrijf begonnen, nu met zoveel mensen. Dus dat is echt wel een heel bijzonder verhaal. Ja. Allebei op de zolderkamer begonnen. Ja. Je bent daarna heb je ook bij de hulpdiensten gevoegd. Je zit ook bij de brandweer. Ja. Voor verschillende functies al doorlopen volgens mij. Ja, klopt. Ja, eigenlijk vanaf dat ik 18 ben geworden ben ik hier bij de vrijwillige brandweer gegaan.
Op een gegeven moment, na een tijdje, ben ik bevelvoerder geworden. En een paar jaar geleden ben ik ook officier van dienst geworden. Dat is een vrijwillig officier. En voor mij is het heel bijzonder om enerzijds in een commercieel bedrijf te staan. En 1 keer in de 4 weken ineens in een rode auto te stappen. Ja. Dat is voor mij het beste van 2 werelden. Ja, mooi. Ja. Dus de producten die je levert, die hebben ook wel een hele directe bijdrage. Ja. Ik weet niet of ze hier ook in de regio gebruikt worden, maar in elk geval, wat je doet, dat merken collega's meteen. Ja, en ik vind het heel leuk, want inderdaad als vrijwilliger gebruik ik de software van Brandweerrooster. Dus dat is natuurlijk heel erg leuk. Ja, tof. Je ondervindt je eigen systeem kun je gebruiken, Ja. proberen. Ja. En dan hoor je ook collega's. Ja. Hadden we het net al even over. Op het moment dat er een nieuwe handschoen komt, dan, of wat dan ook, dan is het eigenlijk bij voorbaat gaan we eens kijken hoe we dat aan alle kanten kunnen afbranden. Daar zijn we bij de brandweer toch vaak wel heel goed in. Ja. En had het niet zo gekund. Dus dat hoor je dan denk ik ook direct terug, of niet? Ja, dat vertelde jij ook net van dat beeld erachter laten zien. En dat is wel heel erg leuk, want in een typische kazerne weten we heel snel wat we ergens dat we er iets van vinden. En het is een heel mooi moment om even zo te vertellen wat voor passie er achter die producten zit die de hulpverleners gebruiken. Ja. Want heel vaak zitten daar commerciële bedrijven achter of organisaties die heel erg hun best doen om echt hele mooie dingen te leveren. En daar heb je hier 2 bedrijven tegenover je zitten die echt met een enorme passie, die echt ook meer is dan het bedrijf voeren. Een persoonlijk dingetje. En wat moois voor maken voor de klant. Echte kwaliteit neerzetten. Ja. Ik ga even een telefoontje opnemen. Ja, het is... Met Joost Heerland. Hallo. Positief, negatief? Positief. Dus, dat is leuk om te horen. Dat is echt heel erg leuk. Gefeliciteerd. En ik heb wel een leuk verhaal, want op dit moment worden Cor en ik samen geïnterviewd voor een podcast van Tis Line. Dus ik zei, als ik gebeld word, dan staat het er live op. Dus we worden op dit moment ook gefilmd. Heel erg leuk. Een cadeau voor je. Voor mij. Hoe nu ook? Heel mooi. Nou, echt heel leuk om te horen, want we hebben zo ons best gedaan. Dus heel leuk om te horen. Maatje. Lekker? Dit is vet. Dit is wel leuk. Nou, wordt dit een leuk gesprek of niet? Gefeliciteerd. Dankjewel. Ik zal dat een beetje... Zal ik het vertellen? Ja, dit gaan we toelichten. Ja. Wil jij nog iets dichterbij zetten, die microfoon, Cor? Ja, Of ga ik er zitten? Ja. Het is even de vraag welk deel de luisteraars mee hebben gekregen. Maar zojuist werden wij gebeld. Wij hebben samen ingeschreven voor een aanbesteding. En dan kunnen we straks ook even vertellen welke producten wij gezamenlijk leveren. Maar wij leveren dus voor veiligheidsregio's alarmering en software. Dus hardware en software. En zojuist kregen wij een telefoontje dat we voor 2 zuidelijke veiligheidsregio's mogen wij de pages en de software leveren voor de vrijwilligers. Ja, Voor 11 jaar. Voor 11 jaar. Dus dat is voor ons een hele mooie opdracht. Daar zijn we heel blij mee. Dus dat telefoontje kregen we zojuist. Ja, Er zijn selectie telefoontjes. Dankjewel. Ja, en het is voor ons echt niet vanzelfsprekend dat we zoiets winnen. Het is iedere keer, geef je echt alles. Dat is avonden, weekenden, doorwerken om echt het juiste op papier te krijgen. Want hoe breng je nou over wat jij hier nu een beetje voelt met ons, de energie die we uitstralen? Ja, dus ben ik nog rustig hoor, want hier... Ja, je hebt de pilletjes genomen. Ik weet niet, redelijk beheerst. Ja. Maar dus er zit enorm veel passie en gedrevenheid bij ons. En hoe krijg je dat nou op een nette manier op papier? Is toch een formeel proces vaak, zo'n aanbesteding. Ja. Terwijl het echt om mensenwerk gaat. Ultimo gaat het natuurlijk om de mensen, om de burgers. Maar het is ook met mensen. Hè? Dus met brandweermensen, voor brandweermensen klaarstaan met de prachtigste pages die we te bieden hebben. En de beste software die we kunnen maken. En nou, dat is echt telkens een uitdaging. Er zit heel veel bloed, zweet en tranen in. We hebben ook 10 jaar lang al samengewerkt om tot het punt te komen dat we, waar we nu zijn. Waanzinnig goede hardware en software. En op dat dan erkend te krijgen, dat is echt fantastisch. Ja, maar ik denk ook wel dat de klant ziet dat er zoveel passie in zit bij ons. Dat we hier echt wat moois van willen maken. Dat op een gegeven moment mensen dat ook voelen. Ja, dus, maar dat is niet vanzelfsprekend voor mij. Nee. Daar moet je echt aan bouwen. Dus dat is jarenlang aan je reputatie werken, goede service bieden. Ja. Dat is iets wat wij alle 2 heel belangrijk vinden. Er werd net nog door een van jouw collega's op aangesproken. Van, als er een steekje laten vallen, dan kunnen we elkaar ook scherp houden. Dat waardeer ik echt enorm. Ja. Die passie en de gedrevenheid om daarmee ook de kwaliteit van de software en ook snel te antwoorden als er vragen of problemen zijn. Ja, daar doen wij het voor. Ik heb ook wat bevriende ondernemers en die zitten allemaal in verschillende vakgebieden. En dat zie ik altijd wel bij ons, dat het gaat echt om de lange termijn. Ja. Dus dit doe je niet voor een half jaar, niet voor een jaar. Ik denk ook niet voor 5 jaar. Dit doe je echt voor 10, 20, 30 jaar.
En als wij wel eens de vraag hebben of we een bepaalde voorraad moeten inkopen, of iets meer of minder, dan zeg ik wel eens, ja, maar we stoppen volgende maand niet of zo. Nee. Dit gaat nog jaren, tientallen jaren door. En nu het bedrijf ook wat groter is, heb ik ook bepaalde dingen ingericht om het echt misschien wel meerdere generaties te laten bestaan. Ja. Ja, dan dan moet je gewoon kunnen leunen op gunning, op mooie dingen achterlaten bij een klant. En dan kan je geen verkeerd verhaal verkopen. Dat gaat niet werken. Nee, uiteindelijk iets voor de lange termijn, dat gaat niet winnen hier. Dat wint altijd. Ja, Dat is leuk met dat goede je zegt. intenties. Ja, Dat voel ik hier. Ik heb de rondleiding gehad net van je collega. Ja. En je ziet de gezelligheid ook hier. De sfeer als buitenstaander, die is volgens mij goed. Ja. Dus je ziet het ook bij de mensen. Dat die hier volgens mij, voor de korte blik die ik er heb gehad, daar net zo in staan. En ik ken de collega's van Cor natuurlijk niet. Maar ik doe zo de inschatting dat dat vergelijkbaar is. Ja, nou, ik hoorde dus ook zojuist. Wij hebben, of tenminste, sinds ik dit doe, heb ik de traditie dat wij met het hele bedrijf 1 keer per jaar een weekend weggaan. En ik heb vorig jaar ook nog een ander bedrijf verkocht, dus dat team gaat ook mee. Dus we gaan met 62 mensen gaan we naar Spanje toe dit weekend. En ik heb zojuist te horen gekregen dat er ook 1 iemand van Brandweerrooster mee gaat. Oh, kijk. Dus dat vertelt ook een beetje hoe we in de wedstrijd zitten. Ja, Dus het voelt vaak alsof we één bedrijf Ja, zijn. zeker. Hè, En dus dat moet als- ook wel. Als we reageren op een aanbesteding of als we het ook echt aan het uitvoeren zijn, het werk, dan opereren we gewoon als één bedrijf. En dat vind ik onwijs fijn werken. Ja, wel bijzonder. Ja. En je vult elkaar natuurlijk aan. Ja, Wat dat betreft. Je kan niet zonder elkaar. Jij kan niet de pager leveren zonder goede software erbij. Nee. Dan heb je geen goed verhaal. Nee, dat is ook iets waar we continu aandacht aan besteden, omdat we weten dat dat een zwak punt zou kunnen zijn. Dus we besteden daar specifiek aandacht aan om die samenwerking heel goed te houden. Ja. En jij noemde dat zojuist, en ook in mijn rol als brandweerman herken ik dat wel. Als de sfeer goed is, komt de kwaliteit er heel vaak wel achteraan. Ja. Als er een slechte sfeer is of slechte samenwerking, ook tussen andere disciplines, dan gaat het hem niet worden. Nee. Dus en als de sfeer goed is, dan ga je elkaar helpen. Dan maak je de echte ander beter. Ja. En daar geloof ik heel erg in. Ja, en dat is mooi. En er moet natuurlijk geld verdiend worden. Er zijn allebei gaan een bedrijf. En een commercieel bedrijf. Het is niet een stichting of een regio. Of je moet er gewoon mensen die zijn van jullie afhankelijk. Dus je hebt daarin, nadat je op de zolderkamer bent begonnen, is dat ook heel bijzonder gegroeid. Ja. En zo dan erin staan. Op zo'n manier mooie dingen leveren. Ja, dat vind ik echt tof. Ja, maar die theorie kan je denk ik ook wel in een commercieel bedrijf behoorlijk toepassen. Ja. En natuurlijk moeten er centjes verdiend worden. Want dat is helemaal onderaan de streep waar het hier om gaat. Ja. Maar als de sfeer goed is, op de kwaliteit, en dan komt meestal de centjes er ook wel achteraan. Goed. Joost en Cor, partners gebeld, compagnons gebeld, personeel ingelicht. Voor mij net voor jullie een belangrijk moment. Een grote aanbesteding. Dus we gaan weer lekker verder met de podcast. Misschien ook wel direct mooi om het even te hebben over, want dit is wel iets wat we wilden bespreken, dat stukje aanbesteding. Dit is natuurlijk als jij als brandweervrijwilliger, als politieagent, noem maar, je hebt zo'n portofoon aan je broek hangen of een pager. Daar staat een logo op van Swissphone, van Motorola, van Sepura, noem het maar. Daar heb je weinig idee bij, gevoel bij. De bedrijven die dat leveren en die software maken, dat zijn jullie. Dat is ook even waar we net ongeveer voor mij gebleven waren. Ja. En toen had je al gezegd, het kan zijn dat we gebeld worden. Ja. Het is wel belangrijk, dus de telefoon staat niet op stil. Ja. En daar zijn we nu even weer. Ja, zo is het. Ja, nou zeker voor ons zijn de aanbestedingen een belangrijk deel van onze omzet of inkomstenbron. De manier waarop we klanten en contracten krijgen. Daar zit heel veel passie in. Bij ons, maar ook bij alle andere bedrijven die andere apparatuur leveren. Onze concurrenten, onze collega's. Dus dat zijn altijd wel even belangrijke momenten. Ja, een aanbesteding is het moet. Hè? Als je voor de overheid werkt en je werkt met grote contracten, zoals wat we net te horen hebben gekregen, dat we 11 jaar lang 2000 brandweermensen mogen gaan bedienen. Ja, dat moet via een aanbesteding. Dat heeft de overheid zo bepaald. En dat is overigens ook zo in de andere landen waar wij werken. Ja. En er zijn gewoon procedures en regels waar je dan aan moet houden die de bedoeling hebben dat het een open markt is, waar iedereen een eerlijke kans krijgt. Ja. Nou, in de praktijk is dat ook mensenwerk. Hè? Dus het komt er ook op neer dat je gewoon de klant goed kent. Dat ze jou ook al kennen voordat het hele proces begint. En dat je weet ook waar je nadruk op moet leggen in je beantwoording. En vooral ook in je productontwikkeling. Nou, en dat is dat voortraject waar je net naar vraagt. Hè? Van, je hebt dan eenmaal een pieper aan je broekriem hangen.
Wat zit daarvoor? Nou, dat is inderdaad een aanbesteding. Daar gaan aanbieders met hart en ziel in. Met soms 100 uur, 100 plus uur aan werk om daarin te stoppen. Maar vergeet ook de veiligheidsregio's zelf niet. Hè. Het is voor hun ook geen makkelijk proces. Er zit ook heel veel werk in aan hun kant. Heel delicaat is het soms ook. Zeker als je een markt hebt met twee partijen. Dus of de een of de ander. Ja. En daarvoor zit dan weer dat hele stuk productontwikkeling en het ontwikkeling van het partnership. Want het gaat niet alleen om de techniek, het gaat ook om de mensen en de processen die goed samen moeten werken. Ja, en dat is echt een kwestie van jaren. En ik wil er ook nog Swissphone noemen. Hè? Er zijn mensen van Swissphone die ook betrokken zijn. En die komen regelmatig naar Nederland of wij gaan naar Zwitserland. Om uit te leggen van het zou toch echt wel heel fijn zijn als je dit knopje ingedrukt kon houden. Om jezelf af te melden voor een incident bijvoorbeeld. Ja. Daar is allemaal over nagedacht. En dat moet eerst in de techniek ingebouwd worden. En dan in de software. En dan moet er getest worden. En dan komt er soms weer wat uit. En dan moeten we weer terug naar Zwitserland. Dus er zit echt... Terwijl je dan nog niet eens altijd een klant hebt ervoor. In sommige gevallen misschien wel, maar je moet vooruitdenken. Je moet dingen gaan bouwen. Je moet laten zien dat dingen werken. Ja. En je moet dan ook nog, als je dat dan wilt aanbieden, en corrigeer me vooral als dingen niet kloppen, aan allerlei regelgeving voldoen voordat je zo'n product... Je kan niet zomaar ergens een server opzetten en daar inhaken op het GMS-systeem van de meldkamer en zomaar al die gegevens gaan verspreiden. Dat gaat ook wel exponentieel. Hè? Dus je begint dan heel klein en daarom is ook een eerste klant is altijd heel belangrijk. Want daarmee ben je helemaal op de markt. Ja. En dat zien wij zelf bij Viacom op het gebied van portofoons. Daar moet je gewoon vrij lang bewijzen. Dan heb je alles staan. Dan heb je ISO-certificeringen, een professioneel team. Maar je moet ergens beginnen. Anders kan je het nooit gaan leren. Hoe is het begonnen bij jullie? Want we waren bij de intro, toen kwam er een telefoontje. We gaan misschien van hot naar hem, maar volgens mij hangt het uiteindelijk wel samen. Ja. Want je zijn allebei op de zolderkamer begonnen. Ja. Dan ben je aan het programmeren en dan op een gegeven moment bedenk je van... je bent iets aan het bouwen voor 1 post. Nou, mooi. Dat kun je ook niet zomaar uitrollen. Hoe werkt dat? Hoe kom je dan bij zo'n eerste klant? En zeker bij zo'n groot iets als een veiligheidsregio of toen misschien nog een lokale brandweer. Ik weet niet, hoe begon het? Misschien kan ik eerst een deel vertellen, want een significant deel van onze omzet komt ook uit bijvoorbeeld industrie, beveiliging, zorg en onderwijs en niet uit openbare orde en veiligheid. Dat is met name de markt waar ik wel in gegroeid ben. Dus dat begint eerst gewoon heel klein van 10 piepers in een nachtkastje. En op een gegeven moment zegt een BFV-organisatie mogen wij 4 of 6 portofoons. En een school vraagt van wij zoeken een alarmeringssysteem voor onze bedrijfshulpverleners. Dat is waar Viacom op een gegeven moment echt steeds groter in geworden is. Eerst heb ik mijn HBO-studie afgemaakt en toen op een gegeven moment huur je een pandje en dan nog iemand erbij en nog iemand erbij. En dan zit je ineens met 35 mensen. Ja. En in dat proces hebben Cor en ik eigenlijk altijd wel contact gehouden. En dan komt er ergens een moment dat een hele veiligheidsregio met kenmerkend 1000 gebruikers, 1000 pages, zegt van wij gaan een aanbesteding doen. En dat is het moment waar wij elkaar dan ook echt commercieel gevonden hebben. Ja, precies. Dat is misschien een mooi bruggetje voor Cor om daar te vertellen hoe dat dan gaat. Hè? Want dat is uiteindelijk... Ja, dus zo begin je niet met de grote stappen. Nee, het is wat Joost zegt. Je bewijst die eerst met de kleinere klanten. En 20 jaar geleden ging het helemaal niet. Dat begint klein, met kleine stapjes. En dat begon met een kazerne Battenverdorp. Richard Boerstra, die aan een van zijn medewerkers... die op zaterdag de drumstelletjes in elkaar zat te schroeven. Die een Excel-sheet maakt... die een vraag stelt, kun je dat ook voor mijn brandweerkazerne? Had je toen echt al de software? Was dat Excel-bestand waar we het net over hadden voor beschikbaarheid? Nee, toen heb ik gelijk al gedacht van als ik dan weer een Excel-bestand doe, dan is dat niet handig. Want dan moeten pakken met 25 mensen in hetzelfde Excel-bestand gaan zitten grutten. Toen hadden we nog geen Microsoft Office. Nee, exact. Je kan dus gewoon weer terug naar Excel. Ja. Grappig genoeg zeggen wij in ons bedrijf, we eat Excel for breakfast, lunch en dinner. Inderdaad, wij vervangen vaak Excel-sheets. En ik vind het een goed teken als bedrijven of als veiligheidsregio's, kazernes een Excel-sheet gebruiken. Want het betekent dat er een planningsprobleem is. Ja. En daar hebben ze zelf al moeite in gestoken om dat op te lossen. Nou, en dan merken ze van oké, dat heeft zo zijn beperkingen. En dan heb je gespecialiseerde software nodig. Ja. En in het begin hebben we dat dus in Battenverdorp gedaan. En het leuke aan onze klantenkring is, die concurreren allemaal niet zo met elkaar. Sterker nog, als de brandweer een leuk gadget heeft, of dat nou software of hardware is, dan vertellen ze dat graag aan hun collega's. Ja. En degene die het mooiste gadget heeft, die wint. Ja.
Dus als je dan bij elkaar op een mooie fik staat, of je staat te oefenen ergens, dan laten ze dat zien. En dan hebben ze die app van ons laten zien. En voor je het weet, was Hoofddorp of Halfweg of Zwanenburg, dat zijn omliggende gemeentes, die wilden dat ook. Nou echt, ik had nooit voorzien in mijn software dat ik dat voor meerdere kazernes moest gaan maken. Dus ik heb letterlijk alle programmeerbestanden en de database tabellen die erachter zaten, Gekopieerd. gepakt. Ja. En gewoon een andere naam gegeven. Wat was Van, dit zijn de bestanden voor Battenverdorp en dit zijn de bestanden voor Zwanenburg. Ja. En dat ging goed bij de tweede en de derde en de vijfde en de tiende. Maar tegen de 80 keer kopiëren van dezelfde bestanden. En als je dan iets wil veranderen, dat je het dan op 80 plekken door moet voeren. Dat ging niet meer. Nee. Nou, daar kwamen we ongeveer aan 2012, 2014. Toen kwamen we op dat punt van, nee, wacht even. We werken nu voor ruim 100 brandweerkazernes. Dit is geen hobby meer. We hebben een artikel gehad in de Brand in Brandweer. Dus toen begon het nog sneller in Nederland te verspreiden. Dat verwacht ik natuurlijk dat ook gebeurt na deze podcast. Dus dan krijg je ineens zo heel veel vraag. Nou, en dat was het moment dat mijn compagnon Ruben erbij kwam. Ik ken hem sinds ik 12 ben. Hij is mijn beste vriend. En hij is nu dus ook businesspartner. En nou ja, voor zover ik een programmeur was in de tijd, is hij echt een superprogrammeur. Dus hij heeft de gevleugelde woorden uitgesproken. Ik raak jouw code nog niet met een stok van 2 meter aan. Want het was allemaal heel ambachtelijk, zou ik het noemen. Dat vind ik een mooie omschrijving. Ja, ambachtelijk. Ja. Maar niet geheel volgens de best practices van wat computer science, wat hij gestudeerd had. Sterker nog, gepromoveerd daarin heeft geleerd. Dus nou, ik heb onder de vleugels van Ruben de techniek samen met hem helemaal opnieuw geschreven. We hebben alles weggegooid, alles opnieuw. En dat heeft gemaakt dat we nu met een platform zitten waarin je veel makkelijker verschillende kazernes kan bijhouden. Verschillende talen, want we doen dit ook in Denemarken en in Engeland bijvoorbeeld. Dus het platform is daar veel robuuster door geworden. Er zit echt een professioneel programmeerteam achter. En niet meer Cor Klaasenbos die op de zolderkamer op zijn vrije zaterdagavond nog eens wat code erbij typt om ervoor te zorgen dat, weet ik veel, brandweermensen een ander alarmgeluidje kunnen horen. De beste oplossing komt natuurlijk vanuit problemen. En dit was met de vrijwillige brandweer. Vroeger was er altijd wel genoeg mensen. En dat verandert nu natuurlijk ook. Er steeds minder vrijwilligers beschikbaar. Op beroepsposten nu ook alarmering en beschikbaarheid. Maar het begint met een pijnpunt. En eigenlijk is jouw bedrijf vanuit daar ontstaan en gegroeid. En ben je steeds wat blokjes bij gaan bouwen. Ja, dus wat Richard beschreven is. Op de zaterdag probeer ik een overzicht te krijgen van wie er allemaal beschikbaar is. En op zondag heb ik al zoveel appjes en e-mailtjes binnengekregen met wijzigingen. Dat ik echt niet meer weet of we op maandag kunnen uitdrukken. Ja. En ik hoorde in je vorige podcast een mooie uitspraak. Ja, het is vrijwillig, maar het is niet vrijblijvend. Ja. Mensen willen dat dat voertuig op straat kan. Ja. Dag, nacht, door de week, weekend. Maakt niet uit. En het is toch echt zuur als je net even de chauffeur tekort komt. En dat de buurpost bij jou in je achtertuin staat te blussen. Ja. Dus vandaar dat mensen vaak intrinsiek gemotiveerd zijn om wel even die moeite erin te stoppen om met elkaar af te stemmen. Dan staan ze bijvoorbeeld in de kazerne bij de oefenavond, kijken ze even naar ons dashboard. En dan zien ze wanneer de knelpunten eraan komen. Ja. En dan kunnen ze even onderling afstemmen van, nou weet je wat, als ik dan dorp uit ga en ik kan kiezen, laat ik het op het moment doen dat er nog genoeg andere mensen aanwezig zijn. Ja. Dus dat geeft verantwoordelijkheid. Als je weet dat je de laatste bent, ja, dan weet je ook dat als je weggaat, dat je het voertuig buiten dienst haalt. Ja. Maar je weet ook wanneer je een van de zaakjes overtollige mensen bent en met een gerust hart weg kunt gaan. Een paar jaar geleden in Denemarken waren we een grote uitrol aan het doen en we kregen een brief van de echtgenote van een brandweerman uit een dorp in Denemarken. Ik denk echt een gat in Denemarken, een heel klein dorp. En zij schreef echt hele geëmotioneerde woorden. Ze zei, ik heb voor het eerst in jaren met mijn man een weekendje weggekund. Want telkens zei hij, nee, ik moet wel paraat blijven, want anders kan het voertuig er niet uit. En voor het eerst hadden wij daar technologie, onze app, gegeven, waardoor hij kon zien, of ik denk zijn vrouw ook kon zien. Nou, heeft die man dan ook nog een brief geschreven? Die zei, nou moest ik voor het eerst sinds jaren, moest ik een weekend met mijn vrouw. Bedankt. Bedankt. Wel, ja, precies, ja. Ik weet niet hoe dat nu met dat huwelijk staat, maar nou ja, dat zijn wel de mooie dingen die je meekrijgt, waarin je merkt dat dat uiteindelijk echt een gezonde impact kan hebben voor mensen die dag en nacht klaarstaan. Je sluit ook heel erg aan bij de vrijwilliger die in een
in het dorp gewoon de post in dienst wil houden. Ja. En ik herken dat bij ons ook op dinsdagavond aan de bar. Dat we zeggen van, die en die dag zitten we met de onderbezetting. Kan iemand wat regelen? En dat is dan gelijk geregeld. En daar draagt dit lost een probleem op. Ja. Maar het hoeft Ja. niet. Dus er zijn ook echt kazernes die nog zoveel mensen hebben. Die hebben geen paraatheidsprobleem. En die kiezen er dan voor om niet vooraf te gaan plannen. Want dat is wel wat werk. Dat heeft wat discipline nodig Ja. om dat strak te houden. Of die zeggen, nee, we plannen alleen de bevelvoerders en dan alleen in de vakantietijd bijvoorbeeld. Maar die laten verder zo dat plannen een beetje los. En dat is helemaal prima. Dan gebruik je onze pagers en app om op het moment dat er gealarmeerd wordt, wel even een signaaltje te geven van de kom eraan. Dan weten je collega's op hun pager en hun smartphone in de kazerne op het dashboard, maar ook in de meldkamer, weten ze, hey, we hebben voldoende mensen. Of we hebben niet voldoende mensen. En dan hoef je niet minutenlang te wachten voordat je erachter komt. En dan wordt er een buurpost gealarmeerd. Ja, dan is het niet de 8 minuten dat er pas bij gealarmeerd wordt. Dan is het misschien na 30 seconden al. Of vooraf al. Omdat je weet dat er al niet... Dan kan niet dit direct... zorgt er echt voor dat er gewoon eerdere hulp is voor de burger. Omdat een autospuit of niet gealarmeerd wordt, omdat die toch niet bezet is. Of er binnen een minuut al opgeschaald wordt met een andere tankautospui. Dus dit draagt echt bij aan acute verbetering van de hulpverlening in Nederland. Ja. Ja, wij recruteren in onze developers met een slogan Saving Lives with Code. Ja, mooi. En ik geloof er wel echt in. Dat is natuurlijk misschien een beetje een geromantiseerd beeld. Maar ergens hebben we misschien al wel een leven gered door dit concept. Doordat we gewoon minuten van de reactietijd afhalen. Ja, zeker. maar dat zijn de meldingen. En die zijn natuurlijk... Die komen minder vaak voor, maar waar wel echt elke seconde telt. Ja, tuurlijk. Als Dan is dit prachtig. Ja, zeker. Ja. Als je een reanimatiemelding hebt, die komt gewoon door koppeling met GMS 10 seconden eerder binnen. Ja. Het is gewoon 10 seconden eerder rijden op reanimatie. Ja, hoef ik de luisteraars niet uit te leggen. Nee, precies. Dit is helder. Dit makes sense. Ja, exact. En het was eerst natuurlijk zo, toen je de app had, was die ook nog eerder dan de pager. Toen we alleen P2000 hadden. Nu zie je natuurlijk met de slimme pagers dat die ook op het, gewoon op het internet aangesloten zijn. Ja. En dat ook gelijktijdig gaat. Dus daarin zie je verbeteringen. Maar, voordat we dan ook verder gaan, maar zijn er ook, hebben jullie ook trends ontdekt dan? Je bent begonnen, zie je echt dat, want we horen wel, er zijn te weinig vrijwilligers. Dat wordt allemaal lastig. Zien jullie dat ook terug? Of is dat iets wat je niet monitort? Dat is gewoon een vraag die nu oplopt, toch? Ja, dat zien we terug. Het wordt krapper. Ja. En de mensen die er zijn, daar is dus meer druk op. Maar ook zij hebben een drukker leven. Dus ja, het is niet meer zo vanzelfsprekend om een voertuig volledig vol te krijgen. En daardoor krijg je dus ook situaties dat er naar TS4 bezetting wordt teruggevallen. Ja. Of dat zelfs in Denemarken dat er 1 TS gevuld wordt vanuit 2 posten. Dus 3 van de ene kant en 3 van de andere kant. Dus dat soort. En regelen jullie dat dan ook met de software? Ja, dat regelen we met de software, inderdaad. Leuk. Ja. Of dat je toch ook meer de samenwerking opzoekt met de beroepsorganisatie. We zien een aantal regio's, ook in Nederland, die hun dagdienstpersoneel vragen om op een vrijwillige kazerne te gaan werken. En daar bijvoorbeeld administratieve werkzaamheden te gaan doen. Er is gewoon een prima kantoor aanwezig. Ja. Vaak ook beschikbaar voor vrijwilligers die daar zouden willen werken. Maar ook voor beroepspersoneel die gewoon perfect gekwalificeerd zijn en kunnen kiezen waar ze gaan zitten voor hun dagdagelijkse werkzaamheden. En daarmee bijvoorbeeld de laatste beschikbare bevelvoerder of chauffeur kunnen zijn. En daarmee wel in hun eentje, voor een dienst waar toch al voor betaald is, een kazerne paraat houden. Nou, dat vind ik een mooie initiatief om te mogen ondersteunen met onze software. Ja. In die zin ben je ook flexibel. Er komt er steeds de vraag verandert. En jullie bewegen daar in die zin in mee door het systeem aan te passen. Ja, dus dat is als ondernemer altijd de uitdaging. Kun je op tijd meebewegen met trends, kun je ze op tijd spotten. Ja. Maar ik denk met de grootte die wij nu hebben, ben je op een gegeven moment ook de markt een beetje aan het vormen. Met nieuwe mogelijkheden. Dus, en dat is tegelijk een beetje een spannend veld tussen Joost en ons, is smartphone alarmeren. Ja, er zijn echt 2 smaken mensen. De mensen die echt graag nog met zo'n pager rondlopen. Want het is niet alleen gewoon een ontzettend waardevol en betrouwbaar alarmeringskanaal. Bovendien is het een beetje een badge of honor ook voor veel mensen. Ja, dat zeg je mooi, ja. Terwijl voor veel andere mensen denken van ja, maar ik heb al zoveel devices op zak. Als het op mijn smartphone kan, dan doe ik de smartphone. Ja. Dus, en het is fijn om beide te kunnen ondersteunen. Ja, het is een beetje de combi. En zelf als vrijwilliger heb ik ook niet altijd mijn pager bij me. Overigens ben ik die van mij dit weekend kwijtgeraakt in de Albert Heijn. Dat is een leuk verhaal. Dan denk je, geen probleem hè. Dan alarmeer hem even. Stuur even een berichtje. Gaat hij af. Dan vind ik hem zo.
Maar de avond ervoor was ik weg met mijn vrouw. Was de oppas bij ons thuis. Dacht ik zet die pieper wel even uit. Niet weer aangezet. En niet meer aangezet. Dus die ligt nu in de Albert Heijn en ik kan hem ook niet meer bereiken. Maar oké. Dus dat is echt een heel slecht Kun je dat verhaal. op Dit. afstand herprogrammeren? Hij staat dus uit. Hij is- Dat is het enige wat je niet moet doen. Dat heb ik gedaan. Dus dan loop ik ook wel eens zonder pager rond. En dat werkt ook prima. Maar als ik bijvoorbeeld dienst heb, ja, dan kan ik me dat gewoon niet permitteren. En er zijn wel eens gevallen, dat zal je net zien, dat hij niet afgaat. Dus je ziet wel dat dat voel ik dan zelf. Als ik echt piket heb of iets dergelijks, dan gaat die pager wel aan. En anders durf ik de gok nog wel te nemen. Ja. En ik pest altijd een nieuwe collega een beetje. Want die zei altijd, ja, die app gaat altijd af. Die had nooit een pager bij zich. En dat zie ik allemaal wel. Want dat is voor ons ook wel, dat moet ik in de gaten houden. Hoe de gebruiker daarin zit. Maar gelukkig, we hebben niet zo vaak een grote brand in Lekkerkerk. Die heeft hij gemist. Echt waar? Oh ja. Omdat hij zijn app niet had gehoord. Oh, echt? Dus, Oh ja. Ja, dat is... Ja, dus het werkt twee kanten op. Hè. En daarom is mijn geloof ook, je hebt ze alle twee nodig. Je hebt die pager en de smartphone nodig. En Ja. sommige apparaten zijn beter in andere omstandigheden. Om aan te sluiten op jouw verhaal. Dit heb ik niet bedacht. Hè. Dit niet voor de podcast bedacht. Van wat zou nou eens een mooi romantisch verhaal kunnen zijn. Maar 2 weken geleden sprak ik mijn collega uit Engeland. Steve Stadler heet de beste man. En hij is onderzoeker in Engeland, waarbij hij nakijkt van hoe kunnen we de vrijwillige organisatie nog effectiever maken. Want ze doen het daar wel echt anders dan in Nederland. Daar kan ik je eindeloos over doorvertellen. Maar daar gaat dit verhaal niet over. Hij is even het huis uitgelopen zonder pager. En hij woont op het platteland in Shropshire. Dat is het westen van Engeland. En op een gegeven moment ging zijn smartphone af. Want die hebben mensen dan toch wel in een broekzak zitten. En hij kijkt en hij ziet niet alleen dat die cruciaal nodig is voor deze alarmering. Want ze waren met z'n 4, waarbij hij was de 4e persoon. Maar het was dus ook nog letterlijk bij zijn buurman. Kun je de situatie voorstellen dat je volledig gediplomeerd brandweerman bent? En je bent gewoon paraat. Maar je had de oproep gemist Ja. bij je buren. Ja. Dat krijg je nog heel lang te horen, denk ik, als je er niet geweest was. Ja. En Van je nu- collega's en van je buren. Ja, exact. Dus hij is nu letterlijk door de app in dit geval gered. En in Ja. jouw voorbeeld door de pager gered. Waarbij hij toch heeft kunnen uitdrukken. En de 4e persoon, dus niet nummer 7 of 8 of zo, hè, maar Nee. de 4e. Om zijn buren letterlijk uit de brand te redden. Nou, dat vind ik echt een Ja. fantastisch verhaal. Daar kan ik dan weer eventjes op voort, wat motivatie betreft. Ja, Daar bedoel je- doen we het voor. Jullie bouwen natuurlijk redundante systemen. Als de ene server uitvalt, dan is er een ander die het overpakt. Die aanname doe ik even. Ja, dat klopt. Ja. Maar dat doen mensen dus eigenlijk zelf ook. Ja. En de telefoon en Ja. de pager te gebruiken. En dat noemen het een hybride oplossing. Maar die is nog wel een tijdje houdbaar in mijn inziens. Vooral omdat we de Ja. pager ook in heel veel gevallen alarmeren via de dataverbinding. En sommige klanten, of wij soms zelf wel zeggen, ja, P2000 is de backup. Ja. En wat we daar landelijk voor vinden is dan een ander verhaal. Maar de praktijk is dat wij in heel veel gevallen de pager eerder via de dataverbinding alarmeren. Ja. En dan komt P2000 erachteraan. En soms is dat het juiste apparaat. En soms heb je even je smartphone als je naar een feestje gaat of iets dergelijks. En dat is een prima hybride oplossing. Ja. Zelf zien wij, en dat maakt ook niet uit, want het gaat uiteindelijk om de klant, die pager nog niet zo snel verdwijnen. Nee. Er zal, of misschien een deel, maar een bepaalde groep mensen die wil toch een apart device hebben. En misschien wordt dat minder, maar dat is ook geen probleem. Maar zeker ook met het terugkoppelen natuurlijk. Hè. Als jij meldt dat je wel of niet komt, dus je dan nog de telefoon moet ontgrendelen en is app moet ja of nee moet klikken. Je ziet nu dat mensen met de pieper gaat, die wordt aangedrukt en mensen gaan naar de kazerne en weten nog niet wat er aan de hand Ja. is. En blijkt dat het allemaal een buitenbrandje gaat. En nou, Ja. rustig aan, valt allemaal mee. Ja. Dus daar heb je natuurlijk allerlei gradaties in. Mensen die wel of niet handig Ja, zijn. precies. Nee, dat is echt wel, ik denk, een hybride model voor de komende 10 jaar is dat heel houdbaar. Ja, en je kunt ook denken aan weerbaarheid. Hè? Ja. Dus we zitten in een nieuwe realiteit sinds een paar jaar. Met heel andere bedreigingen. Waaronder IT-bedreigingen, cybersecurity. En dan kun je je afvragen of het wel zo wenselijk is dat jouw organisatie die juist moet inspringen bij grote calamiteiten, volstrekt afhankelijk is geworden van het internet. Ja. Want dat is misschien wel een van de eerste dingen dat eruit klapt. Ja. En als je dan toch een eigen netwerk hebt, radionetwerk, waarmee je in elk geval die mensen kan bereiken, Ja. nou, dan ben ik een groot voorstander van het handhaven van die 2 onafhankelijke kanalen waarmee we mensen kunnen bereiken. Ja, die trend zien wij bij Viacom ook heel duidelijk. De laatste maanden, of eigenlijk het laatste jaar, is dat de vraag naar redundante systemen of weerbaarheidssystemen, communicatiesystemen enorm is toegenomen. Dus enerzijds hebben we hebben bij Viacom al een x-aantal jaren een contract met een overheidsinstelling, waardoor we veel ervaring hebben in het bouwen van redundante netwerken. En die kennis kunnen wij nu ook gebruiken voor de veiligheidsregio's. En dat doen we ook. Dat betekent dat we enerzijds een noodcommunicatiesysteem leveren die blijft werken bij uitval van stroom en data.
Dus de opstelpunten worden dan draadloos met elkaar verbonden. En dan zorgen we gewoon voor dat als er echt shit hits de fan, dat ze gewoon kunnen communiceren. Ja. En dat is dan niet met zoveel gespreksgroepen. Dat is heel bazaal. Ja. Maar dat blijft gewoon werken als echt alles stopt. En dat doen we nu ook, dat is wel heel gaaf, doen we dat ook met de pages. Dus dat betekent dat ze over kunnen schakelen naar local alerting. En dan hebben we het concept dat vrijwilligers binnen die 4 uur dat er nog stroom is, gealarmeerd worden. Dat ze over moeten schakelen naar local alerting. Ja. En dan komt er op de brandweerkazerne gewoon een grote rode knop. En als je daarop drukt, gaan de pages binnen fatsoenlijke afstand, 5 minuten rijden, en de pages af. Daar zijn jullie mee bezig of dat is ook al wat? Dat hebben we. Op de brandweerbeurs, als mensen het later luisteren, is het jammer, maar op de brandweerbeurs gaan we dit ook laten zien. En het mooie is dat, dan kan je gewoon met 1 druk op de knop kan je alle vrijwilligers alarmeren. En dan kan je ook antwoord geven op de vraag van, ja, maar als er echt iets aan de hand is, dan willen die brandweervrijwilligers ook wel thuis zitten. Die willen best helpen, maar die willen het liefst bij hun gezin zijn. Nou, dat kan. En we kunnen ze nog steeds alarmeren, ondanks dat we 72 of 120 uur zonder stroom zitten. Ja. En het leuke is, nou begint het bijna een commercieel verhaal te worden, maar de pages zitten ook nog, er zit een normaal batterijtje in. Dus als de batterij dan van de pager op is, dan pak je hem uit de klok. Want we ondersteunen gewoon normale AA-batterijtjes. Oh ja. Dus dit kan heel lang doorgaan. Ja. Dus dat is wel heel mooi. En ook met onze leverancier Swissphone hebben we daar echt een duidelijk en goed verhaal om veiligheidsregio's verder te voorzien in die weerbaarheid. En dat is ook geen gimmick meer, hè? Want het is wel actueel. En als alleen ons internet al uitvalt, nu een paar dagen, dan hebben we enorme problemen. Ja. Dan is de supermarkt leeg, dan wordt het onrustig. En dan is als we het nu hebben over de brandweer, die gaat wel nodig zijn. Ja. Dit is wel, moet ik wel zeggen, bij Firecom is dit ons werk. Dit is wat wij elke dag doen. Wij leveren namelijk alarmering en communicatie altijd moet blijven werken. Ja. Dus wij leveren ook voor een containerterminal in de haven van Rotterdam leveren wij communicatieapparatuur. En die blijft al lang werken als vandaag de dag al als stroom en netwerk uitvalt. Ja. Want dat soort bedrijven die hebben dat vandaag al nodig. Dus voor ons is dat wel prettig. Dit is echt de habitat waarin wij leven. Ja, dit is niet. Het is in de sector misschien nieuw, maar voor jullie eigenlijk niet. Dit is waarom we hier zijn. Ja. Dus dat is ook leuk om die vraag te krijgen dan. Ja. En hier zijn we volstrekt complementair. Onze software die werkt op internet. Ja. Dus als internet uitvalt, zijn wij klaar. En dan vind ik het echt heel fijn dat Joost met zijn services doorgaat. En juist daarop ingericht is om in dat soort calamiteiten juist de waarde te bieden die dan extra nodig is. Ja. En dat is nou echt wel een leuk bruggetje naar waarom we zo complementair zijn aan elkaar. En dat wij ook op deze manier bijvoorbeeld aanbestedingen inschrijven. Want wij doen mijn inziens echt 2 hele verschillende dingen. En wij zijn heel handig met dingen transporteren. Als je het helemaal plat slaat, zijn wij meer een technische handelsonderneming. Dat zou ik normaal nooit gebruiken, deze woorden. En Brandweerrooster is een softwarebedrijf. Dus er zijn totaal 2 verschillende bedrijven. Maar dat betekent dat wij heel goed zijn met serienummers transporteren of spullen transporteren. Dingen bijhouden, dingen repareren. Dingen fysiek aanraken. En, ik begin al te lachen. Echt, dat is mij niet gezien hoor. Ik vind het wel handig. Wij worden helemaal blij als we een busje, dat heeft ook op LinkedIn gestaan. Wij worden helemaal blij als we met een busje naar Zwitserland kunnen rijden. Dat vinden we wel mooi. Ja, precies. Ja. Ik zag het op LinkedIn van Eiko. Dat we net contact geloof ik. Ja, dat vinden wij leuk. Dan worden wij blij. En dat is ook, je kan dit een logistiek bedrijf laten doen, maar het is hier gewoon volgens mij een wachtlijstje wie er allemaal een keer met het busje naar Zwitserland mag. Ja, en dan even daar even eten. Dat wordt een feestje. Ja, fantastisch. Ja. Dat is weer een bruggetje naar het begin van dit verhaal. Dat moet leuk zijn. Ja, mooi. Dat is waar het ook begon natuurlijk, vanuit een interesse of een probleem. En daar komt dan iets uit wat echt impact maakt. Ja, en probeer het gezellig overdag te hebben met elkaar. Hè? Want dat is, je zit hier meer dan thuis, als je het uren optelt. Ja. Dus probeer wat leuks van te maken met elkaar. En echt wel mooie dingen te doen. Ja. Dat is denk ik bij de bedrijven. Ja, precies. Ja. Dus dat doen beide bedrijven. Ja, mooi. Ja. Dat zie je natuurlijk bij de hulpdiensten net zo, collega's die luisteren. Zodat de cultuur, ben ik wel even nieuwsgierig naar hoe dat dan werkt. Dat is toch altijd een beetje elkaar een keer afzeiken en grapjes en geouwehoer. En vooral het ook gezellig hebben. Ja, nou, ik heb het voorrecht om in 2 organisaties te staan. Ja. Ik denk dat in binnen die hulpverlening nog wel even een tikje extra is hoor. Daar ben je nog iets meer op elkaar, moet je daarvan uitgaan. Ja. Maar ik vind dat wel een mentaliteit die we in het bedrijfsleven goed kunnen gebruiken. Ook defensie mentaliteit, denk ik ook wel luisteraars zijn die bij defensie zitten. De commercie mag, of de commerciële bedrijven mogen dat wel wat meer gebruiken. Want dat komt echt ten goede, denk ik. Ja. En bepaalde technieken die ik heb geleerd bij de brandweer, die gebruik ik ook wel in mijn bedrijf.
bijvoorbeeld bij een project, als dat mislukt of slaagt, dan doen we gewoon even een evaluatie. Ja, ik weet niet of heel veel commerciële bedrijven dat nou echt doen. Nee, door naar de volgende weer. En, Ja, dus er zijn echt wel technieken die je toepast. En dat is wel, gebruik je gewoon het beste van beide werelden. Sowieso de brandweer in je organisatie hebben. Full disclosure, ik ben volgens mij de enige niet-brandweerman aan deze tafel. Daar kan er ook niks aan doen. Daar kan ik niks aan doen. kan nog, hè? Nou ja, het kan inderdaad. Daar kan ik wel wat aan doen. En we hebben Annemarije nog aan tafel zitten, maar die weet nog niet dat ze zelf binnenkort vrijwilliger wordt. Dus Ze heeft al wel een poging gedaan in een wervingsvideo, zag ik. Ja, we zullen niet zeggen dat ze dan toen voorover uit de brand... Nee. We hebben beelden, toch? Ja, die hebben we ook beeld, ja. Nou ja, het bedrijf is wel begonnen met een brandweerman, Richard en ik. En, ik was techneut en Richard de brandweerman. En dat hebben we wel volgehouden. We hebben nu 7 brandweermensen in dienst in ons team van 17 mensen. Ja. En om dan zo direct de feedback te krijgen over of iets werkt of niet, dat is echt goud. Ja, dat is onbetaalbaar. Dat is onvervangbaar. En dat betekent dat wat je bouwt, dat werkt echt. Of dat doet in elk geval ook je eigen medewerkers pijn als er iets een bug heeft bijvoorbeeld. En inderdaad, dan breng je ook de brandweercultuur naar binnen, de taal, inderdaad het voorbeeld wat je geeft van evaluatie en daar weer van uit leren. Volgende keer weer beter, is het goed gedaan of goed gegaan? Ja, mooi. Dat concept. Ik denk dat als je over de vragen waar ik me op mocht voorbereiden, hè, van wat zou je nou een ondernemer aanbevelen? Ja, zorg dat je eigen gebruikersgroep ook echt in je bedrijf zit. En daardoor kunnen wij zeggen, voor de brandweer, door de brandweer. Ja. En dat is een heel krachtig concept, vind ik. Ja, mooi. En wat je zegt, je krijgt directe feedback. En hoe vaak zie je niet dat dat dan verloren raakt? Hè? Doordat er iets verkocht wordt en dat uiteindelijk dan wordt er een product aangeboden of het software is. Of, nee, maar dit is het. Je kan kiezen uit optie A of B. Nou, maar eigenlijk passen die beide niet. Wij moeten wat anders hebben. En dat is wat jullie dan maken. Ja. Omdat er mensen bij zitten die weten wat ze nodig hebben. Ja, wij gaan ook wel eens... wij zeggen ook tegen de klant, wij snappen dat we een keer 's avonds op oefenavond moeten zijn om dat uit te leggen. Ja, precies. Dat hoef je natuurlijk ook niet elke leverancier die zegt... Vanavond, oefenavond. Wij snappen dat. Sterker nog, we komen graag een keer. Ja, precies. Dus daar azen wij altijd wel op. Even 2-3 kazernes. Ik heb dat een paar weken geleden, ben ik ook ergens geweest. Dan ga ik daar gewoon heen. Ga ik tussen de gebruikers zitten. En dan hoor ik het even. Ja. Kijk, en mij maak je ook niks wijs, want ik weet hoe het werkt. Ja. Dus dat is gewoon echt even leuk om te horen, om die feedback te krijgen. Maar soms ook even zelf te vertellen van... we hebben het gemaakt, maar we gebruiken het ook zelf. Dus dat is altijd een heel leuk verhaal om daar even te zitten. Wij snappen de gebruiker gewoon. Ja. En is daar ook iets, we hebben net een positieve aanbesteding gegund voorlopig in elk geval. Ja. Zijn er met jullie samen of misschien een bedrijf ook echt uitdagingen geweest? Zeggen van, nou, weet je, dit lukt niet of we hebben het misschien in de opstartfase echt grote uitdagingen. Ja, dit is, als ik het even dat samenvat, dit is niet vanzelf gegaan. Nee. Dat lijkt altijd zo, Dit is levenswerk. Ja. Dit is echt levenswerk. Dit is, ik ga dat ook zeggen al, dat zou verkeerd uitgelegd kunnen worden, maar ik kan er woorden aan geven. Als je dit doet om geld te verdienen, dan moet je het niet doen. En we hebben niks te klagen. Dan zullen mensen zeggen, nou Eerland, volgens mij heb je niks te klagen. Dat klopt, ik heb niks te klagen. Maar als je puur voor de centen gaat, dan is het in ons geval, ik kan niet voor Cor spreken, kun je misschien beter een ander segment opzoeken. Maar op een gegeven moment vind je iets gewoon heel erg leuk. En dan wil je dit gewoon. Dus dat herkennen wij wel een beetje. Hier heeft zoveel energie in gezeten. Hier hebben zoveel nachten, dagen, weekenden. Alles heeft erin gezeten. Omdat je gewoon iets moois wil maken. En om een paar redenen. Omdat je iets moois wil maken. Maar ook als je een foutje maakt. Is het niet zo dat er ergens een camera minder verkocht wordt. Ja. Dan ultimo kunnen er levens vallen. Dus een page die niet afgaat. Dat gaat hier gewoon even zo. Dat staat morgen in de krant als dat Dan gaan de alarmbellen af. Ja, dat doet echt pijn. Als de pages niet afgaan, dan, ook al is het er maar 1, maar dan wordt echt altijd opgedoken. En meestal is het zo dat er dan een instellingsfout of hij lag even toch niet in hoorbereik. Oké, maar dan hebben we dat in elk geval gecheckt. En de andere kant is, plaats je eens in de schoenen van een veiligheidsregio. Het is best spannend om daar waar jij jouw personeel mee alarmeert, dus daar begint je waarde. Hè? Op het moment dat je je mensen kan alarmeren, dan kun je een rol gaan spelen bij het redden van de mensen voor wie je te zorgen hebt in jouw regio. Als je dat gaat vervangen, natuurlijk is dat spannend. Dus dat doen ze liever niet zo vaak. En ik kan me ook goed voorstellen dat er vaak een kracht is die zegt van ja, jongens, als we het bij hetzelfde kunnen houden, weten we in elk geval wat we hebben. Ja. Dus het is ook een markt, dat zien we niet alleen in Nederland, maar ook in bijvoorbeeld Engeland.
Dat verandert allemaal niet zo heel snel. Kijk, jij en ik, we hebben misschien iedere paar jaar een andere iPhone. Of een andere telefoon als je af en toe eens wisselt van merk. Maar dit gaat om grotere stakes, zo zeg je dat, belangen om te wisselen. Dat is wel een mooie, denk ik. Want dat is ook een van de vragen die ik had van... wat voor ontwikkelingen zijn er allemaal? Ja, AI is allemaal speelt misschien straks een rol. Maar wat ik dan vaak van collega's hoor... Ja, maar ik kan op WhatsApp kan ik het gewoon zo doen. Ja, maar ik heb ook een andere app. En als ik dat dan zo... Dat is veel makkelijker. Waarom doen ze dat niet gewoon? Het wordt altijd heel makkelijk over gedacht. Maar wat jij nu eigenlijk schetst... Dat ligt ook al in de roots natuurlijk... dat we dingen wel graag houden zoals ze zijn. We houden niet heel erg van verandering over het algemeen. Nee. Nou, zowel op softwaregebied, maar daar kan jij natuurlijk iets over vertellen, maar op hardwaregebied. En voor zover ik dat meekrijg van onze leveranciers Visphone. Want ook echt een shout-out naar hun, want het is een heel degelijk bedrijf. Ja. Dan ga ik daar wel eens 1 keer per jaar, dan ga ik daar langs en dan zitten ze daar. Ja, op de sokken zitten ze. Dat is echt heel, nou, het is niet kneuterig, het is super professioneel. Maar dat ziet er, ja, dat is heel traditioneel hoe dat daar werkt. Ja. Dan zeg ik, ja, maar kan dat knopje niet anders? Zeggen ze, ja, dat hebben we wel eens onderzocht. Maar dan heeft de antenne bijvoorbeeld net iets minder sensitiviteit. Ja, Ja. ja, of Ja. dan is het een risico dat de behuizing daar zwakker wordt. Ja. Nou, dat vind ik zo mooi. Dus dan denk je wel, ja, dan maakt het knopje een andere kleur. Ja, zo werkt dat niet. Nee, er zit veel meer achter. Ja, dat maar is ook vroeg een waarom keer die op zitten een andere kleur van een knopje. Zeggen ze, ja, maar dan wordt dat knopje beïnvloed door de inkt. Dus dan moeten we eerst weer testen of dat knopje niet zwak wordt. Ja, zo'n leverancier wil je hebben. Nou, Ja. en dat is wel leuk naar onze luisteraars. Als je nou die handschoenen krijgt, laten we die dan als voorbeeld nemen. Ja. En je denkt, ja, wat zit daar nou een raar stukje aan? Of waarom is dat zo hard of stevig? Dan zit daar soms een heel goed verhaal achter. Ja. En dat kunnen we bij de hulpverleners, en dan schaar ik me even onder die groep, wel eens leren om eens even 2-3 vragen te stellen. Waarom een leverancier dit zo gekozen heeft. Of ook waarom een aanbestedingsteam dat zo gekozen heeft. Ja. Want er wordt ook wel eens gezegd, ja, de regio heeft dat gekocht. Nou, de regio koopt niet zomaar wat. Nee. Dat weten wij inmiddels. Ja. Dat doen ze niet. Daar zit een heel grondig proces achter. Met met een plan van eisen, met gunningscriteria, met marktconsultaties. Dus er worden keuzes heel, over het algemeen heel gegrond worden die gemaakt. Ja. En daar zou je als vrijwilliger dan toch wel eens even in kunnen verdiepen. Alvorens je ervoor kiest om een bepaalde mening ergens over te vormen. Dat kan dan natuurlijk nog steeds, want misschien was het niet jouw keuze geweest. Mhm. Maar over het algemeen wordt daar heel goed over nagedacht. Ja. Ja, nee, dat is ook waarom zo'n gesprek als dit zo interessant is, denk ik. Ja. Omdat we nemen daar vaak de tijd niet voor. En dat zal ook niet veranderen nu. Maar misschien geef je iets mee. Dat je een keer... Want ik was ook nieuwsgierig. Want ik heb ook heel vaak een hele duidelijke mening. Klein. Ja, zo kan het niet zo. Ja, blijft het wel mailen hoor. Want dat Zeker, vinden we zeker, wel zeker. leuk. Ja, als Cor in zijn mailbox teruggaat, dan ben ik bang dat ik een paar keer voorbij kom. Ja, leuk. Maar, Ja, maar als dat gewoon op een beetje een fatsoenlijke manier gaat, vinden wij dat altijd wel heel erg leuk. precies, ja. En dat zouden we ook wel eens, als dat nou op een oefenavond komt, schiet gewoon een ticket in. Ja. En we zeggen, jongens, waarom heb je het zo gedaan? Want misschien weten we het niet en vinden we het wel leuk om te horen. Ja, precies. En dat merk je dan vaak als je dan de moeite neemt om dat te doen. Dan in elk geval ben je dan gaan werken met brandweerrooster. Dan krijg je ook echt reactie erom. Soms kan het niet, soms ook wel. Ja. Maar dan heb je wat achtergrond en wat meer info. Yes. Maar ja, nou weet allemaal hoe het gaat. Ja, zeker. Ja, in het softwareland, maar ook met de hardware net zo. Als je stilstaat, ga je achteruit. Ja. Dus je moet blijven luisteren naar de wensen die uit het veld komen. En vaak heb je een goed antwoord over waarom iets is zoals het is. En soms zit er ook gewoon een rete goed idee tussen. Ja. Dan ga je ermee aan de haal. En dat is ook het leuke van het spel. En het is wat ondernemerschap betreft echt een bewuste keuze om mensen aan te trekken in ons team. Die zelf, zoals gezegd, brandweerman of vrouw zijn. En die ook regelmatig uit kantoor naar de klanten toe gaan. Want daar gebeurt het, daar krijg je de verhalen te horen. En soms het moeilijke, maar vaak het lekkere aan de brandweersector vind ik dat iedereen recht voor zijn raap is. Ja. En je krijgt te horen als het niet werkt. Maar je krijgt het ook te horen als het wel werkt. En dat is gewoon heel erg leuk. Het is een hele directe vorm van communiceren. Ja, en daar ga ik zelf wel goed op. Dat is een van de redenen waarom ik voor deze sector gekozen heb. En dus anders dan Firecom, jullie hebben ook nog andere sectoren die bedienen. Voor ons is het, ik denk voor 90% is het brandweer. Nog hier en daar bedrijfsbrandweer, defensie. Doen we ook stukken bij ambulance soms. Maar 90% is brandweer. En wij hebben echt de keuze gemaakt van als we dan als bedrijf willen groeien. Want we hebben
maar een beperkt aantal veiligheidsregio's in Nederland. En dan houdt het gewoon op als je daar een bepaald marktaandeel hebt. Nee, we hebben gekozen, we gaan naar het buitenland. Dus vandaar ook in Denemarken en in Engeland. En misschien binnenkort ook in Wales. En in elk geval al in Ierland. En dan vind ik het ook leuk hoe dat dan tussen ons werkt. Want dan zeg ik tegen Joost van, nou, hey Joost, ik loop hier rond op de beurs in Engeland. Volgens mij moet jij hier volgend jaar ook gewoon staan. Want, ik heb nog geen één moderne pieper gezien. Hier hebben ze niet eens schermpjes. En ik zag vanochtend, volgens mij, als ik het goed heb gezien, weer een bestelling uit de UK komen. Kijk. Van een brandweerkorps. Dus dat is heel erg leuk. En natuurlijk hebben wij als Viacom, omdat de openbare orde en veiligheid is 20-25% van ons omzet in ons bedrijf. Dus wij moeten ook gewoon nadenken van waar investeren we in welke gebieden. Maar als Cor dan met een uitnodiging komt om mee te gaan naar de UK, dan is dat voor ons heel moeilijk om dat te laten liggen. Ja. Dus dat zijn projecten waar we dan proberen samen te werken om te kijken of we daar met elkaar weer verder kunnen komen. Want het is inderdaad wel zo dat die veiligheidsregio's in Nederland natuurlijk wel uitputbaar zijn. Dus dat stopt een keer. En als ik voor mezelf spreek, zijn dat er minder dan mijn ambitie reikt. Ja, precies. Dus dat is ook de reden waarom wij ons, en eigenlijk zijn we daar ook groot in geworden, ons heel erg focussen op bedrijfshulpverlening, industrie en dat soort dingen. En daar zit voor ons meer dan genoeg markt om nog verder door te groeien. Ja, precies. En dan kwam net het voorbeeld van net, van de lokale alarmering. Je neemt heen en weer ook weer kennis of oplossingen waar je anders misschien niet aan had gedacht. Ja, zeker. Ja, zo verzorgen wij ook op industrieterreinen bijvoorbeeld de alarmering van een bedrijfsbrandweer of een professionele BNV-organisatie, waar we overigens elkaar dan ook weer weten te vinden. Ja. Want ook die BNV-organisaties, die zien we door de jaren heen wel een stukje professioneler worden. Sommigen die hebben voldoende aan 1 rode knop op de muur en dan gaan er 10 piepers af of 10 apps af. Ja. En andere organisaties, dat zijn bedrijfsbrandweerkorps en die hebben gewoon ook behoefte aan paraatheid en planning. Dan weten we elkaar ook weer te vinden. Dus dat is heel erg leuk. Wat we zien gebeuren is dat er veel teams zijn die voorheen door de meldkamer gealarmeerd werden. Maar inmiddels daar ook een beetje uitgewerkt worden, omdat ze strikt genomen niet bij de veiligheidsregio horen. Ja. En dan vinden wij elkaar met dienstverlening om dan een page te kunnen leveren, die dan vanuit brandweerrooster kunnen worden gealarmeerd. En dan krijg je dus een klein meldkamersysteempje vanuit brandweerrooster en je krijgt de pagers. Ja. En dan heb je toch weer een manier om je personeel... En soms nog gecombineerd, ik kan me een klant in het centrum van Den Haag herinneren, die is toch bang bij grote calamiteiten dat er uitval is van telefonie. Dat we daar dan ook nog via echt redundante zenders, dus lokale alarmering, de pages ook aansturen. Ja. Dus deze klant die gaat, ongeacht wat daar aan de hand is, die pages kunnen alarmeren. Ja. Dat is weer wat wij doen. Daar zijn we echt goed in. Ja, mooi. Ja. En zie je dan ook nog, jij noemt net het buitenland, opereren jullie in elk geval? Viacom ook? Ja, wij doen wat dingen in België en Duitsland. Dat is op kleine schaal en nu een klein beetje in de UK. Bij Viacom richten we ons met name op Nederland en België. Ja. Want lopen we dan erg voor of lopen we achter? Want ik hoor wel eens... ik had 2 weken geleden een gesprek met een ambulanceverpleegkundige uit Duitsland en die werkt nu ook in Nederland. En die vertelde, burgerhulpverlening bestaat daar eigenlijk nog niet. Die worden niet gealarmeerd. De brandweer, samenwerking, ver te zoeken, politie net zo. Ja. Bij ons allemaal heel vanzelfsprekend. Maar ik kan me voorstellen als je dan naar het buitenland gaat, dat je dan met dingen komt waarvan zij ook zeggen... dat deelt ook nooit aan gedacht. Ja, het is dat. Nederland loopt wel echt voor. We hebben het hier ook echt goed als land. Als je kijkt naar wat je bijvoorbeeld als brandweer man of vrouw als middelen meekrijgt. Soms kom ik in Engeland in een kazerne. Nou, dan springen de tranen in mijn ogen. Netwerk is daar ook anders. Dus hier zijn we gewend dat als je over straat loopt, je hebt geen 5G, dan valt het op, zeg maar. In Engeland mag je blij zijn dat je überhaupt bereik hebt. En dat doet dus ook iets met wat je kan aanbieden. Want hier kunnen wij dus klakkeloos aannemen dat een smart pager echt een goed idee is. Ja. In Engeland, dat smart gedeelte, dat hangt heel erg af van of je wel bereik hebt of niet. Ja. Dus dat soort dingen zie je. Sowieso zijn we in Nederland onwijs gezegend met een heel mooi model vrijwillige brandweer. Dat is echt goud waard. En als je erin zit, dan kun je dat misschien niet zo heel goed beseffen. Maar als je het niet hebt, zoals wat in de UK het geval is, en daar hebben ze hoofdzakelijk, moeten ze heel veel op beroepsleunen. Ook in gebieden die gewoon heel erg stil zijn. Ja. Dun bevolkt, weinig incidenten. Ja, dan is het daar wel echt een hele kostbare manier om brandweerzorg te bieden. En als je het dan vanuit de grond af aan moet opbouwen, om een vrijwillige, want het hangt aan traditie samen, vaders of moeders die boven jou ook brandweer
geweest zijn of nog steeds zijn en dan de familie erbij trekken. Ja, zo gaat het. Maar als je dat dus nog moet opbouwen, dan kom je van ver. Ja. En daar zien we dat we echt in de UK met name veel meer zendingswerk als het ware moeten doen om het in leven te houden en te brengen en meer uit te dragen. Tegelijk, als ik naar Denemarken kijk, die doen het heel erg vergelijkbaar met Nederland, met één groot verschil. Daar mogen we voor een hele grote commerciële brandweerpartij werken. Ja, tuurlijk. En dat geeft op sommige punten echt een andere dynamiek. Bijvoorbeeld in Nederland en in de UK willen we graag zoveel mogelijk mensen in de auto hebben. In Denemarken willen ze zo min mogelijk mensen in de De auto. juiste vaardigheden op de juiste plek. Precies. Ja. Dus als jij voor dit incident 4 mensen nodig hebt, hoe haal je het in je hoofd om 6 of 8 of 10 mensen op te piepen? Want je hebt er toch maar 4 nodig. Ja. Dus We nemen de hoogwerker ook nog mee. En de boot kun je ook wel gebruiken. En de busje de komt hele ook Santa-kraan. The more the merrier. Ja. En als je naar de wetenschap kijkt, er zit Steve noemde ik net, dat is een wetenschapper en die zegt, je kunt gewoon met wetenschap aantonen dat hoe we het hier in Nederland doen, namelijk the more the merrier, is gewoon hartstikke goed. Iedereen vindt het fijn om weer eens dat uniform of Ja, voor de betrokkenheid natuurlijk ook. Ja. betrokkenheid, je ziet elkaar weer, je hebt weer wat ervaring in je handen zitten. Kortom, dat werkt. Ja. Dus dat het in Denemarken werkt, dat is echt best bijzonder. En daar gaan ze dus kijken. We zijn een commercieel bedrijf. We willen de brandweerzorg echt zo goedkoop mogelijk en zo hoog mogelijk kwaliteit aanbieden. En als dat betekent dat we niet willen betalen voor mensen waarvan we aan de voorkant al weten dat we ze niet nodig hebben. Ja, hoe gaan wij aan de burger uitleggen dat we, als we 4 mensen nodig hebben, dat we dan eigenlijk 10 mensen betalen voor het opkomen? En het is niet alleen een geldspelletje, maar het is ook dat je 6 mensen voor niks 's nachts optrommelt. Ja. Of bij hun primaire werkgever weghaalt. Hè? Want ergens moet je ook naar de werkgevers van jouw regio kunnen verantwoorden. Ja, dankjewel dat we jullie personeel af en toe mogen gebruiken. En je kunt daarbij dus zeggen, we zullen heel zuinig op ze zijn. We zullen ze echt alleen maar oppiepen op het moment dat we zeker weten dat we ze nodig hebben. Dus er is echt wat voor te zeggen om ze alleen op te piepen als je weet dat je ze nodig hebt. En dat doen we ook in Nederland trouwens, op een eerlijke manier. Dus als Joost, jij gisteren was, ja, ik ben nog geen brandweerman, maar dan ben jij morgen aan de beurt. Ja. En zo houden we het een beetje eerlijk. Ja. Dus dat doen we daar dan. Mooi. Toch leuk om soms even over de grens te horen en te Ja. kijken. En dan... Nou, dat, met name jullie weten daar natuurlijk nog veel meer vanaf. Dat is ontzettend leuk om dat uit te mogen wisselen. Wat niet veel mensen weten is dat alle brandweerkazernes, 1000 inmiddels, die draaien allemaal op dezelfde softwarecode. Dezelfde versie van de software. En dat betekent dus dat als er iets in Denemarken of in Engeland of in Nederland wordt uitgevonden wat een goed idee is, dan is dat onmiddellijk ook beschikbaar in al die andere landen. Dus dan gaat ons verhaal daarover en dan misschien een referentie van, kijk, dat doen ze zo in Groningen of dat doen ze zo in ons midden. Is dat niet ook een goed idee bij jullie? En dan wordt het belangrijk dat we in goed contact staan met de eindklanten. En daar heb ik echt een keuze voor gemaakt als ondernemer om mensen in dienst te nemen die gestimuleerd worden om ook echt naar de klanten toe te gaan. Ieder kwartaal of iedere maand wat je wil. Om het niet alleen de dagelijkse uitdagingen, probleempjes, wijzigingen te adresseren. Maar ook om het grotere verhaal van, wat speelt er nou bij jullie in de regio? En zo kunnen we dan mensen gaan verbinden van, wacht even. Dat heb ik daar gehoord, dat heb ik ook daar gehoord. Misschien moet ik die eens met elkaar in contact brengen. Ja. En vaak komt daar dan een wens uit, die wij dan kunnen implementeren. Maar dan wel op zo'n manier dat we niet één regio, niet alleen Groningen blij maken. Maar bijvoorbeeld 3, 4, 5 regio's tegelijk. Ja, dat is voor ons ook veel leuker als je meerdere klanten tegelijk blij kunt maken. Door het gewoon even gevraagd te hebben van, bedoelen jullie soms hetzelfde? En is dit een oplossing die voor jullie allemaal werkt? Ja, heb je een bijzondere rol eigenlijk. Dat zal voor jullie niet anders zijn, denk ik. Van oudsher zijn natuurlijk, is het allemaal van de gemeente. Dat is later een veiligheidsregio geworden. We praten nog niet altijd met elkaar. En de een heeft nog weer een beter idee dan de ander. Ja. En daarin heb je als leverancier dan wel een bijzondere rol. Ja. Dat je soms al met oplossingen hebt of samen al wat kan aanbieden. Waardoor je eigenlijk op een specifiek onderwerp, in dit geval alarmering en beschikbaarheid, die informatie koppelt tussen die regio's. Ja, en binnenkort hebben we weer een klantendag. Hebben we vorig jaar voor het eerst gedaan. Nou, de manier waarop we weer verder zouden willen met feedback, daar zouden we nog wel in willen groeien. Maar dat is wel een manier om iedereen eens even bij elkaar te zetten. En iemand uit Groningen laten spreken met iemand uit Limburg specifiek op dit onderwerp. Of dat in ieder geval te faciliteren. Ja. En daar dan wat mee te doen. Ja. Dat zijn wel hele mooie dingen. Ja. Tof hoor. Ja. Mooi. Goed. Volgens mij
we hebben van tevoren een aantal punten opgesteld. We hebben er nog wel een aantal, dacht ik. Ja. Ik was even bij langslopen. We hebben jullie, hoe jullie zijn gestart hebben, volgens mij zijn we bij langs geweest. Ik denk dat we op heel veel onderwerpen nog heel veel uitstapjes kunnen maken. Ja. Voor mij kunnen we nog een paar afleveringen opnemen. Dat jullie enthousiasme en er valt veel te bespreken. We kunnen straks even de agenda trekken. Ja, zeker. Hebben jullie zo'n dingen die je wilt vertellen? Ik heb nog een aantal vragen. Maar zijn er dingen die jullie willen delen of die je mee wilt geven ook aan want het zijn vooral collega's die op de auto werken, Ja, in de precies. praktijk Enerzijds werken. voel ik ook wat voor een stukje te vertellen over bedrijfsvoering, ondernemerschap. Daar zou ik nog, als dat kan. Zoomen we heel erg op de brandweervrijwilliger, maar aan de andere kant moeten we ook heel erg rekening houden met de luisteraar. Ja, dat is niet alleen brandweer. Nee. Nou, ja. Dus daar zouden we, maar ik weet niet welke onderwerpen bij jou nog op de lijst staan. Ik ben wel nieuwsgierig naar wat er nog op de planning staat, want we hebben het over allemaal ideeën. Ja. AI is altijd een vraag, want dat is natuurlijk iets wat op de telefoon werkt dat allemaal. Het is wel heel logisch dat we dat nu hebben. Ja. Wat voor rol speelt dat nu al en wat staat er nog te komen? Of wat zijn jullie ideeën? Misschien dingen die we nog helemaal niet hebben kunnen doen. Ja. Wat is jullie kijk op de toekomst? Ja, ik denk dat als we over AI gaan hebben, dan kijk ik toch een beetje naar Cor. Want onze apparatuur, daar kunnen we wel wat dingen. Wat wel echt heel erg heel leuk is dat we bijvoorbeeld met onze leverancier Motorola, dat we de audio-kwaliteit van toestellen op basis van AI gaan verbeteren. Dus daar zitten kleine processortjes in die op basis van AI bepaalde geluiden wegfiltert. Dat is ook wel heel leuk, want dan gaan we dat hier testen, gaan we allemaal opstellingen maken. En dan zie je ook echt daadwerkelijk audio-kwaliteitsverschil. Dus dat zijn hele mooie dingen. Alleen wij zijn daar als platinum partner van Motorola, lopen we altijd wel een beetje achter de muziek. Dat is natuurlijk jammer. Ja. Dan moet je wachten tot een leverancier zoiets implementeert. Maar als ik dan naar Cor kijk, dan staan jullie natuurlijk wel aan de voorkant daarvan. Ja, het is een makkelijke vraag en een moeilijke vraag tegelijk. Want als je nieuwe technologie, zeker zo nieuw als AI, introduceert, dan moet het ook wel echt werken. Dus je kunt het niet gewoon even, we zien wel wat het doet. Ik denk dat de eerste kansen liggen in je eigen bedrijfsvoering, eerlijk gezegd. Dus eerst weer zelf gaan gebruiken. En dat kan bijvoorbeeld zijn door, tegen deze tijd hebben we misschien wel 10.000 vragen van mensen beantwoord. Daar zit vast zoveel kennis in, dat als een AI eroverheen gaat, dat we dan vragen van gebruikers veel beter en veel makkelijker, veel sneller kunnen beantwoorden. En misschien ook wel automatisch artikelen kunnen schrijven over, heb je een vraag over dit onderwerp? Nou, toevallig hebben we hier onze kennis gebundeld. Hebben we niet zelf geschreven, heeft AI geschreven. Dus ja, dat zijn natuurlijk wel dingen. Hè? Want ik denk wel dat je daar als ondernemer gewoon vooraan moet zitten. En met AI kan je natuurlijk kennisbankartikelen schrijven, analyse van data. Ja, dat zijn dingen die we bij Viacom al vrij snel hebben omarmd. Ja. En dat we zien dat dat wel een bepaalde versnelling geeft. Alleen daar is wel ook wel een beetje een spanningsvlak tussen onze ISO-certificeringen. Onder andere 27001, die hele duidelijke eisen stelt over het bewaken en beschermen van je data. Ja. Dus binnen de kaders die we hebben, proberen wij maximaal AI in te zetten. Het is gewoon om de kwaliteit van de dienstverlening beter te maken, maar ook gewoon onze eigen werkdag beter te maken. Ja, maar je kan niet zomaar even gaan inhaken op de dienst van OpenAI om je mails uit de beantwoorden. Nee, dat zouden we heel graag doen, maar dat gaan we inderdaad zeker niet doen. Nee, want zeker nog ook andere dingen die we doen bij Viacom is het gewoon, moeten we gewoon heel erg alert zijn op de cyberveiligheid. Dus dat is niet alleen voor de openbare orde en veiligheid, maar we hebben natuurlijk meer klanten. En dan kunnen de luisteraars misschien ook wel wat beeld bij vormen, waarbij we gewoon heel erg moeten opletten wat wij doen met onze data. Ja, misschien leuk om daar straks nog even op door te gaan, op dat stukje. Dat is natuurlijk wel actueel. Maar dan eerst even verder op het AI-verhaal. Ik zou heel graag willen zeggen dat er dan allemaal hele grote veranderingen aan zitten komen. Als ik bij mezelf te raden ga, dan kijk ik naar... ik heb dan een MacBook en dan zit er ook Apple Intelligence op. Maar ik vind hem eerlijk gezegd nog niet zo heel erg intelligent. Dus het is ergens ook een beetje een verhaal van een teleurstelling soms, vind ik. En dan soms ook weer een verrassing van, dat dit nou zo makkelijk kon. Hè? Dus het is alle twee de kanten. Je kunt natuurlijk denken aan veel efficiëntere manieren van planning maken met hulp van AI. En dan houden we ook wel even branchegenoten in de gaten. Of ontwikkelingen bij andere partijen in de markt. En dan zien we soms dat daar ook wel dus de menselijke factor dan in ontbreekt. Hè? Dus dan kun je volgens AI wel de optimale planning voor een beroepskazerne bijvoorbeeld bedacht hebben. Maar dat houdt helemaal geen rekening met een aantal menselijke factoren die je bewust of onbewust... Ja, dit moeten we hem even onderbreken. Is dat die Hans? Dit is niet Hans Eep, die ik altijd Hans Eep noem. Maar dit is Robin Sluik.
En die moet ik toch even noemen, want dat is een brandweercollega van mij. En die is een paar jaar geleden begonnen met toetertje voor de deur. Ja. Ja, en dat is gewoon 5, 6, 7 keer per dag. Dus als hij nu luistert, bedankt Robin. Je zit ook in de live in de podcast. Gefeliciteerd. Ja. Ja, dan. Ik hoop dat hij toetert tijdens de podcast. Ja, Ik kan ja. hem exposen. Ja, precies. Nou, Dat is gebeurd. maar dit is er wel leuk. Hè? Ja. Dit zijn collega's van je vrijwilligerskazerne. En dit zijn leuke dingen op een dorp. Ja, vertel, ik heb met de ambulance als ik dan langs, dan gaat de versneller even een keer aan. Ja, Dat altijd, soort dingen. altijd, ja, ja. fantastisch. Ja. Ja, nee, dus in een planningsproblematiek is waar AI wel echt zijn beste kant kan laten zien. En je wil daarbij niet de menselijke factor uit het oog verliezen. Nee. En nou wil het geval dat we Ruben Stranders, dus mijn compagnon, en die is gepromoveerd in computer science. En niet zomaar computer science, artificial intelligence. En zelfs zijn vrouw ook. Dus Het is niet zo dat jullie een gebrek hebben aan kennis of dat gebied. Maar Cor, kan ik je daar niet eens uitdagen? Want ik heb wel eens, dat zit al een aantal jaren in mijn hoofd, om een soort van uiterlijk voorspeller te bouwen. Ja. En dat niet zo van hopen dat hij dan gaat. Maar om te zeggen van ja, op dat tijdstip, kijk, weet ik veel, 's nachts heb je geen gas, of tenminste heb je minder meldingen van een gaslucht bijvoorbeeld. Dat je zegt van ja, maar de kans is gewoon groter nu dat jullie een uiterlijk hebben, dus je paraatheid is nog belangrijker. Dit hebben wij met een Engelse partij gedaan, die heette ORH. Die hebben dit gedaan. En die hebben met onze data samengewerkt. Onze data ging met name over beschikbaarheid. Ja. En zij hebben daar incidentdata aan gekoppeld. Ja. En je kunt daar verschillende dingen bij doen. Maar de keuze die ze in die regio gemaakt hebben, is om echt het aantal posten op basis van die data te verlagen. Ja. En dan vind ik hem heel spannend worden. Ja. Want dan weet ik niet zo zeker of ik daar wel echt heel hard aan wil meewerken. Brandweerrooster, bedankt. Ja, precies. de post is opgegeven. Ja. Nee, dus, daar zie je dus gelijk al van, dan kun je wel inzichten creëren, maar hoe gebruik je die vervolgens? En ik ben er zelf ook niet echt een voorstander van, want het is dus een beetje zoals de beurs. Ja, de resultaten uit het verleden, die bieden geen garanties voor de toekomst. Dus wil nou zeggen dat als je ergens statistisch gezien of historisch gezien weinig incidenten hebt, wil dat dan wel echt zeggen dat die mensen die daar wonen, je weet het nooit. geen brandweerdekking moeten krijgen? Nee. Ja, ik zet daar liever niet mijn naam op. Nee. Dat soort beslissingen. Ik ben van mening dat je wel iets kan gaan zeggen over de risico, of de kans eigenlijk. Zeker. Maar het is nog steeds een kans. Precies. Dus als je bijvoorbeeld denkt aan herbezetting, restdekkingsmonitoren en dergelijke, dat je dan samenwerkt met partijen zoals SafetySafe bijvoorbeeld of LiveOp, dat je bijdraagt aan de compleetheid van de data, risicoprofielen, paraatheidsprofielen, om een soort heatmap, ik word nu snel technisch hoor, een heatmap te maken van oké, wacht even, als je dan nu beperkte middelen hebt, omdat er een heleboel eenheden zijn ingezet bij deze hele grote fik, als je dan echt beperkte dekking hebt, waar ga je die dan neerzetten? Ja, dan wil ik wel meewerken aan het vraagstuk van oké, maar statistisch gezien zou je dan daar en daar moeten doen. Ja, maar dat speelt dus ook een rol. Naast dataveiligheid is het ook van, wat wordt ermee gedaan, hoe wordt dat geïnterpreteerd? We hebben enorme loods aan data natuurlijk. Daarom geloof ik ook heel erg in datavaliditeit en dat soort dingen. We hebben zoveel data dat je ook naar de juiste data moet kijken of naar de juiste component en dat juist in verhouding moet zien. En dat herkennen wij ook al in onze bedrijfsvoering. Van je kan wel naar, wij gebruiken bijvoorbeeld heel veel Power BI voor reporting en dat soort dingen, of analyses, verkoopanalyses. Ja, en dan moet je wel even, je moet wel goed kijken. Want als je verkeerd kijkt, dan zie je in dat hele grote woud aan data ook heel snel verkeerde informatie. Ja, en dan wordt er geschaakt op basis van informatie die misschien wel heel veel impact. Want dat is wat er. Ja, zeker. Je bedrijfsvoering, je maakt gewoon bedrijfsvoeringskeuzes op basis van grafieken. En als je dan net de verkeerde kolom selecteert of het verkeerde filter aanzet, wat heel menselijk is. Ja. Of je bent niet naar de persoon op de werkvloer gegaan en gewoon gevraagd van, hey, hoe gaat het? En wat zie je gebeuren over de afgelopen weken? En dan krijg je vaak eenzelfde soort onderbuikgevoel of trend al eerder in woorden van je collega's te horen. Hè? Dus, maar je hebt het alle twee nodig. Ja, zo'n leuke bruggetje, hè? Want nu ik merk dat het bedrijf groter is geworden, met 35 mensen zijn, maar ik ook het andere bedrijf nog heb, dat je eigenlijk meer naar data kijkt. Jij maakt een heel leuk bruggetje. Gewoon vragen van, waar loop jij nou elke keer tegenaan? Dat is natuurlijk de beste vraag die je kan stellen. Ja. Nog een mooi voorbeeld, als ik even mag inbreken. Over data met onderbuikgevoel. Dus met het menselijke verhaal combineren. Kijk, in brandweerrooster kunnen wij zien wie wanneer paraat is. Dus we kunnen ook rapporteren welke mensen komen er alleen bij de oefenavond en welke mensen houden het voertuig ook echt gedurende de moeilijkste uren van de week paraat. En wie is er alleen bij de mooie prio 1's? Precies. Dat kunnen wij allemaal zien. Sterker nog, daar hebben we ook rapportages op. Dus dan kun je zien hoe
cruciaal jouw paraatheid was over de afgelopen week of maanden voor het paraat houden van dit voertuig. Dus met name in Engeland ook een heel belangrijk verhaal. Want in Engeland, anders dan in Nederland, hebben ze vrijwillige contracten. Daar moet je bijvoorbeeld 100 uur per week paraat zijn. Oké. Anders krijg je niet betaald. Dus dan maakt het ineens heel erg uit hoeveel uren jij paraat staat in het rooster. En wij proberen daar zo graag aan toe te voegen. Ja, maar het maakt niet alleen uit hoeveel uur je paraat staat. Soms kun je beter minder uur paraat staan, maar dan wel op de juiste momenten. Ja. Dus wij verrijken dan zo'n rapport meteen met, Pietje stond weliswaar maar 36 uur paraat deze week. Maar alle 36 uur was hij de laatste overgebleven chauffeur. Ja. Dus voordat je dat moeilijke gesprek met Pietje aangaat over of hij wel zijn 100 uur haalt, moet je als ploegchef wel even realiseren dat die uren die hij gemaakt heeft. Ja. Dit is echt een mooi voorbeeld. Van Ja, een collega die inderdaad. er maar 8 uur per week is. Maar precies die 8 uur Die daar dan ook echt voor in het dorp blijft. ja. Terwijl Ja. jij misschien wel in het dorp werkt, altijd. Ja. Dat maakt voor jou niet uit. En jij bent er alleen met een mooie uitdruk. En de Ja. rest ben je er helemaal Ja, niet. nou ik weet een collega die staat in principe altijd rood, zeg ik dan, of niet beschikbaar. Ja, En die zegt, ja, als het tekort is, dan meld ik me wel aan. Nou, dat is zo iemand. ja. Die komt op het moment, wordt hij gewoon beschikbaar, als het er echt even toe doet. Ja, maar dat is wel dan belangrijk. Anders moet die auto buiten dienst. Precies, Ja, precies. Dus Ja. daar ligt misschien dan nog wel weer meer druk op. Maar minder vaak. Yes, ja, Ja. eens, ja, eens. Excuses voor de storing, daar belde Ruben, mijn compagnon. Ja, die En dat wilde is ook de enige weten. die Ja. over het stilteslot heen mag bedenken. Ja. Dat is een van de Heel weinigen. goed. Ja, en de brandweerrooster. En brandweerrooster, ja, dat Ja. sowieso. Ja. Ja, en mijn vrouw. Maar goed, ik heb hem toch even weggedrukt. Oh, dat is... dat zal hij straks horen. Maar Dat is- ja, dat gaat als rode draad er nog een beetje doorheen. Het mooie nieuws. Ja, dat is begint wel, van de podcast. wel leuk dat dat tijdens de podcast Ja. zo... Een hele eer. ja, Dus het punt wat ik net wilde maken is, ja, dat rapport moet er zijn, maar er zit altijd een menselijke kant aan. Ja. En als je dan weet te combineren, dan heb je en data, maar ook gewoon de medemenselijkheid. En dan heb je volgens mij goud in handen. Maar dat is wel mooi. En daarin heb je natuurlijk wel een belangrijke rol die misschien onderschat kan worden. Is, je hebt al die data. En als je die zomaar doorstuurt, zomaar beschikbaar maakt, dan Ja, dat kan is dat gevolgen hebben die je dat is helemaal ondenkbaar. niet... Ja, ja, binnen onze ISO-certificering die beide bedrijven hebben. Om je een idee te geven, jij zat hier zojuist deze podcast op te bouwen. En dan vindt het gesprek plaats of jij hier even alleen mag zijn. ja, Dus dat is de lat die we weer hebben. ja, precies. Hoe lang mag jij alleen in deze ruimte zijn voordat je misschien een USB-stick in een van onze computers hebt gestoken? Ja, precies. Dus dat adem je in als bedrijf. Wij zijn heel zuinig op onze data, waarbij wij natuurlijk veel minder data hebben dan brandweerrooster. Mhm. Maar dat is zeer belangrijk, kan je ook maar 1 keer verknallen. Ja, precies. En Ja, dan, dat is iets wat door de jaren heen alleen maar belangrijker is geworden. Ik noemde net die dreiging en weerbaarheid. Data privacy is iets wat groot leeft in de maatschappij, Ja. in regelgeving, met de wetgeving. En daar hebben we als bedrijf veel voorop gelopen ook. Ruben en ik zijn letterlijk vaak het beste jongetje uit de klas geweest. En wij willen dit gewoon ook echt goed geregeld hebben. Nou zit er wel iets spannends in ons bedrijf. En dat is dat Ruben is gewoon een Nederlandse jongen, samen mee op de middelbare school gezeten. Maar die heeft een Mexicaanse dame aan de haak geslagen. En die woont dus in Mexico. ja, Dus wij hebben veel moeten doen om te zorgen dat mensen in Mexico, en Ruben heeft een team om zich heen verzameld, dat die wel de software mogen programmeren. Net zoals dat sommige pages bijvoorbeeld buiten Europa geproduceerd worden. Dat wel buiten Europa mag gebeuren, maar dat ze niet bij de data kunnen. ja, precies. Want de servers, daar waar de data verwerkt wordt, en de mensen die die data gebruiken om bijvoorbeeld jouw vraag als brandweerman te beantwoorden, Mhm. die komen uit Nederland. En die Ja. servers die staan ook in Nederland of in elk geval de Europese Unie. En ik zeg Europese Unie omdat we ook willen kunnen uitwijken als er iets catastrofaals rondom Amsterdam gebeurt. Ja, Daar hebben wij 3 datacentra. Dus die mogen al onafhankelijk omvallen. En dan blijft ons systeem nog steeds gewoon werken. ja, Want het is niet zo dat... Ja, kijk, in Nederland hebben we P2000 en als onze internetgedeelte eruit valt, dan wordt er gewoon nog gealarmeerd. In Denemarken niet. nee. Dus als wij daar eruit liggen, dan wordt er niet gealarmeerd. Dus we nemen die verantwoordelijkheid enorm hoog. En daarom Ja. hebben we 3 datacentra sindsdien. Maar we willen kunnen uitwijken naar bijvoorbeeld Frankfurt. Op het moment dat in Nederland een echt grote calamiteit speelt op het gebied van internet. ja. Dan willen we naar andere landen kunnen uitwijken. Ja, voordat we dan de brug maken naar die kwetsbaarheid en de dreiging die er op cyberniveau nu natuurlijk, nou ja, met de onrust die er is, die is er echt. Maar stel nou, dat systeem faalt, dan ben je de enige die daar wat aan kan doen, maar ben je ook
Ja, hoe werkt zoiets? Misschien is dat een grote vraag hoor, maar ik kan me voorstellen als dat systeem uitvalt, dan komen ze ook bij. Of van, joh, wat zijn de consequenties die daar achteraan? Dat jij niet kan alarmeren. Ja. Dat lijkt mij heel spannend. Ja, dat begint ook vooraf. Hè? Bij het inschrijven van een aanbesteding worden daar hele gedegen plannen aangeleverd. Ja. Met hele duidelijke scenario's wat wij doen in bepaalde gevallen. Ja. En dan klassificeren we dit soort incidenten ook. Dus we hebben dat van tevoren brengen we al in kaart. Van ja, wat gaan we doen als bepaalde incidenten zich voordoen. Ja, en dan heb je een reeks aan maatregelen in beide organisaties. Die je in werking kan stellen om een passende oplossing te bieden. Ja. Dat is natuurlijk heel erg afhankelijk van het scenario. Je spreekt eigenlijk van tevoren al af, als deze scenario's hebben we, als die plaatsvinden, dan zijn dit de dingen die wij ingeregeld hebben en daar gaan eigenlijk die partijen dan mee akkoord. Voorwaarde dat je het dan ook geregeld hebt. Ja, dus wat je doet is, je oefent calamiteit, net als de brandweer. Ja. En we huren ook wel iedere jaar een extern bedrijf van hackers in. Om eens goed aan onze poort te rammelen. En soms geven we ze de sleutel van de poort. En dan vragen we ze, ga maar eens kijken hoeveel schade je kan aanrichten als je eenmaal door deze barrière heen bent gekomen. Dus dat noem je een pentest. Ja. En daarmee weet je ook of je systeem voldoende beveiligd is of niet. Je doet voortdurende scans intern. Je doet een training van je medewerkers. Je zorgt dat je systemen hebt die automatisch helen. Shout-out naar Ruben, maar die heeft het echt heel mooi in elkaar gestoken. Dat als de ene server omvalt, dat dan automatisch de andere server het overneemt. Dat merken mensen niet eens. Inmiddels moet ik toegeven dat ik dat niet meer precies weet hoe dat werkt. Maar het zit wel echt strak in elkaar. En daar kom je niet zomaar, hè? Dat is ook echt een weg geweest. Ja. Die Ruben die wil gewoon weten. Weten hoe het zit. Nee, gerust even best moet dan. Nee, dat hoeft nu niet. Ja, op een gegeven moment word je gedeeltelijk ook door schade en schande wijs van, we hebben een keer gewed op 2 paarden. Bleek het ene paard gekoppeld te zijn aan het andere paard. Dus toen het ene paard omviel, was het andere paard ook omgevallen. Ja, daar hadden we even geen rekening mee gehouden dat dat kon gebeuren. Goed, gefixt. En nu hebben we 3 volstrekt ontkoppelde paarden. Datacentra's, zeg maar. En zo leer je en zo verbeter je continu. En tegelijk is het zo, er is niemand in de wereld die kan beloven met droge ogen dat hij een systeem heeft wat 100,0000% beschikbaar is. Want het is techniek en als het niet techniek is, is het ook nog een beetje mensenwerk. Ja. Daar worden fouten in gemaakt. En ja, mijn filosofie daarin is dus niet zozeer dat je fouten voorkomt. Ja, daar moet je uiterste best voor doen. Maar het komt er pas echt op aan, op het moment dat er een fout gemaakt is, hoe ga je er dan mee? Ja. Moet ik wel zeggen, bijvoorbeeld zo'n communicatiesysteem wat wij leveren, dat wordt dan voorzien van noodstroom. Dat is vrij eenvoudige apparatuur. Daar kiezen we echt, dat is een keuze, hè? Dus niet 16 gespreksgroepen, maar gewoon 2. Ja. Om het weer simpeler te maken. Dan nog eens een keer door geen gebruik van landlijnen, externe partijen, geen satelliet, helemaal niks. En dan komen we wel, en die klanten hebben we al tientallen jaren. En dat zeg ik ook, dit blijft werken tot deze kast fysiek in de fik staat. Ja. En zelfs dan kunnen we nog iets doen met die kast. Maar zo lang blijft dit werken. En dat hebben we ook echt wel, ik heb wel voorbeelden van klanten waarbij, die hadden dan een alarmeringssysteem van ons. Dat pand is afgebrand. En dan zie je dus op die pages al die meldingen, die automatische melders, tot waar het systeem zelf stond. Oh ja. Ja, precies. Dat vond ik wel een bizar voorbeeld. Dus ik keek naar die page en je zag het inderdaad zo is 1 voor 1 tot het stopte, want toen stond het systeem zelf in de fik. Maar iets een beetje dichter bij huis, onze pagers, waar we op samenwerken, die versturen ook jouw pager. Die verstuurt iedere 6 minuten gewoon even een signaaltje naar onze server. Dat hebben we zo bewust afgesproken, omdat we willen weten, kunnen we jou bereiken op de pager? We willen gewoon continu monitoren, niet alleen is hij nog verbonden, maar ook is hij nog opgeladen. Als ik nu ga alarmeren, ben je dan oké? Ben je dan eigenlijk ben je het voor, want op het moment dat je alarmeert, je komt er dan achter, ben je te laat. Maar zie je nu dat er in één keer 1000 pages niet reageren, weet je het. Kun je wat doen. Als we jou nou een half uurtje niet te pakken krijgen, dan krijg je ook een berichtje en zeggen we, hey, dit is nou een half uur nog niet gelukt. Wij kunnen je vanaf nu niet meer via de page alarmeren. Ja, ik weet niet of je dat zelf wel eens gehad hebt. Ja, ik heb hem wel eens gehad. Ja. Moet je natuurlijk nee zeggen. Maar... Nee, maar dat kwam natuurlijk omdat dat lag natuurlijk niet. Nee, stel dus dat je ineens de batterij uit je pager trekt. Ja. Dan krijgt hij niet de kans om even naar de server door te geven. Ik ben netjes uitgezet. Ja. En dan gaat hij dat doen. Heeft hij geen afscheid kunnen nemen. Je pager doet niks, maar dan krijg je op je smartphone app krijg je een berichtje van, hey, we kunnen je pager niet meer bereiken. Dat kan voor jou als brandweerman de trigger zijn om je telefoon even wat dichter tegen je aan te houden. Want dan weet je dat je in elk geval via je telefoon
gealarmeerd kan worden. Ja, precies. Of uit de garage te gaan waar je heen bereik hebt. Ja, precies. Ja, dat zou kunnen. Ja. Ja. Ja, je zegt garage, maar er zijn bijvoorbeeld ook medewerkers, klanten die bewust in een bunker moeten werken bij calamiteiten. Ja. Ja, en dan is het fijn dat je niet alleen een haperend P2000 signaal daar helemaal diep onder de grond hebt, maar ook wifi-signalen die op de smartphone binnenkomen. Ja. Ja. Of Een toch steunpunt 5G. van 4 of 5G. Precies. Ja, zeker. Mooi. Ik vind de techniek zelf, jij vertelde waarover, we moeten niet te technisch maken. Ik vind het zelf wel heel interessant. Ik heb zelfs zo'n Unifier auto thuis staan. En dan zie je precies wat er allemaal binnenkomt. En wat voor pogingen worden gedaan om eens te kijken welke poorten staan er open. En dan zie ik Rusland voorbij komen, China. En, noem alle voor de hand liggende. Dat is wel een mooie. Ik kreeg van de week ook inderdaad van Microsoft stond er is vannacht 7 keer vanuit de US geprobeerd in te loggen. 3 keer vanuit China. 2 keer vanuit Rusland enzovoort. Nou, dan krijgen we hier gewoon een live alarmering. Ja, wordt nu Ga je het halen met Ik had de hem uurreistijd? meegenomen. Ik denk, ik laat hem thuis. Maar ik denk, ik kan hem toch niet echt zo... Ongelooflijk. En dan komt ik hij gewoon op heb geen tafel. dienst, maar dit komt uit jullie handen. Dus, Ja, wel. Heel gaaf. en dan via mijn homie komt hij nu binnen. Want ik heb dan... Nou ja, als ik thuis Leuk ben- dat je Ah, erover dat begint. Ja, daar kan ik wel een verhaal vertellen. Wij hebben een keer tijdens een aanbesteding gezeten. Ik ben ook fan van Homey. Dan gaan we straks verder op China en Rusland. Oh, Dat is- ja, precies. Dus ik had op een gegeven moment bij dat aanbesteding kregen we ook punten voor het koppelen met externe systemen. Ja, En ik heb een hack thuis en die staat gekoppeld aan Homey. ja. En je weet hoe dat gaat. Ja, Dus ik zei op een gegeven moment tegen het aanbestedingsteam, we gaan even live meekijken met de beveiligingskamer op de voorkant van mijn huis. Dus dat hele aanbestedingsteam zat daar naar mijn hack Ja. te kijken. ja. Stefan die stuurde een alarmering. Nou, je zag nog net de stekker niet uit de auto vliegen, want die is ook gekoppeld. Ja. En dat hek open gaan. Nou, dat was natuurlijk om de maximale punten daar die aanbesteding. geweldig. Overigens, dat is een leuk bruggetje. Die maximale punten hebben we daar ook gehaald, maar dat is een ander verhaal. Dus dat is wel leuk om dat te zien hoe dat dan helemaal geïntegreerd is met Homey. Ja, want dat was die brandweerrooster app. Ik heb op een gegeven moment op de community daar een vraag gesteld. Kan iemand dit bouwen? Want ik kan het zelf niet. En toen is die app gebouwd door iemand. Ja. Oh. Tenminste, ik was de eerste die topic opende. Dat is toen. mooi. Ja. Ja. Dus dat is heel Ja. leuk. En Die domotica-integraties met brandweerrooster, ik vind dat wel heel erg Ja, vet. dat is En echt daar leuk. vandaan gaat Ja. de hele wereld open natuurlijk. ja, zijn maar ook kleine als, weetjes, maar- als ik thuis ben en de voordeur gaat open, dan hoef ik niet zelf te bevestigen. Dat is dan de voordeur. Oh, dat heb je ook ingesteld. Ja. Fantastisch. Er is elke keer, Stefan vertelt altijd het verhaal, er schijnt ergens in het land een vrijwilliger te zijn, dus moet ik een beetje opletten welke regio ik noem, maar die heeft een soort lift. van een verklikkertje achter de lift en die komt dan, als de pages gaan, dan gaat die lift naar de juiste verdieping. Oh, fantastisch. En dan staat hij Ja. al klaar, dus dat zijn de leuke Maar dingen dat is die mee kunnen doen. toch mooi. Ja, dat is, Ja. En dat is wat je dan vaak wordt, dat hoeft toch allemaal niet. Maar dit scheelt wel tijd. Dat Nee, is dat zijn toch leuke dingen. makkelijk. Het is Ja. toch Ja. het is, voor mij kunnen we ook een keer een middag hierover praten. Maar, Ja. een soort, binnenkort in Groningen trouwens. Harman hebben we vast wel een keer Ja, contact mee. zeker. We Ja. hebben in Loppersum een pizza-sessie en dan gaat iedereen in zijn smart home oplossingen mee en alles in elkaar geprogrammeerd. Ik zal jullie een foto sturen. Ja, dan. heel leuk. Ook graag een uitnodiging. Ja, Ja, nee, dat is pizza dus. Hè. Nee, Ik ontvang graag de datum. super tof. Die koppeling zijn natuurlijk ook, dat is leuk. Dus je ziet dat, Ja. dat is natuurlijk ook iets wat eerder helemaal niet kon. Nou, Nee. had je een page met een reletje erachter, Ja. kon je daar wat mee Je doen. ziet dat overigens heel incidenteel in de aanbestedingsstukken staan, terwijl het eigenlijk best wel jammer is, want er zijn 1000 vrijwilligers die app gaan gebruiken. Ja. En dat is wel aan de front office, aan de voorkant, is dit wel een heel belangrijk deel voor de gebruikers. Ja. De koppeling met de domotica of de manier waarop de app werkt of iets Ja. dergelijks. Vind ik altijd wel een ondergeschoven kindje. Want uiteindelijk zijn die mensen die het elke dag gebruiken. En tuurlijk, beheerders die snel kunnen rapporteren of snel kunnen omprogrammeren, dat is ook heel belangrijk. Ja. We moeten wel oog hebben voor de echt eindgebruikers. Hè? Ja, en de mensen die daarnaast staan. Want als je dus met een jong gezin zit en je Ja, maar besluit dan moet ik inderdaad jou op te komen. uitdagen, Cor. Want mijn vrouw heeft ook brandweerrooster op de Ja. telefoon geïnstalleerd. Dus jij hebt natuurlijk al lang in je Home Assistant of Homey ingeprogrammeerd dat zij op de hoogte wordt gebracht. Nee, en zij heeft jij gewoon op een de knop eigen, maar je zou eigenlijk een partner-app moeten maken. Overigens is mijn vrouw er niet altijd heel blij mee. Ik Want doe zij het via geeft... WhatsApp gewoon via Homey. Dus mijn vrouw Ja, heeft een precies, WhatsAppje, ja. dus die wordt niet Ja. gestoord. Maar als ik s'nachts uit bed ga, als een page gaat, dan doet hij ook de lampen weer uit. Oh, ja, klopt. Ja. Dat zijn mooi. Ja. Maar, Ja, die brandweerrooster-app, daar was ze iets minder blij, want zij is docent. En het gebeurt Die prikt meermaals alles heen. dat hij dat hij ja. moet doen. Ja, dus dat dat is niet altijd tevreden. Fair point. Ja. Ik ben trouwens ook docent. Nou, Wat, Ja, dat kan je en misschien jij wordt vertellen. weer niet gestoord door de brandweerrooster. Ja, dat is me nog niet overkomen tijdens de les. Nee, dat is meer in mijn reis als leider en ondernemer. Ergens op een gegeven moment, dan blijkbaar als je ouder bent dan 40, 43 in mijn geval, dan wil je
nog wat meer uit het leven halen dan wat er tot nu toe in zat. Dus voor mij geen Harley, maar dan allemaal dingen en onder andere ook lesgeven aan de lokale middelbare school. Dat vind ik toch? ontzettend leuk om te doen. Dus alle lessen die ik geleerd heb als ondernemer, en vooral in de IT, want ik geef informatica les, over wat juist wel een goed idee is, maar ook de dingen die helemaal mislukt zijn. Ja, die deel ik dan met in dit geval 5 VWO-klassen. Oh, wat leuk, dat is joh. 2 keer 1,5 uur in de week en dat is echt ontzettend leuk. Ja, en heel wat anders. Heel wat anders. En ik vond zelf altijd, ik heb maar heel kort op school gezeten, toen ben ik ook gaan ondernemen. Maar toen, de leukste lessen vond ik altijd van mensen die echt in het werkveld zitten. Ja. En die vertellen vanuit, actualiteit. Ja. Maar echt vanuit passie en enthousiasme. Niet, met alle respect, maar er waren ook voorbeelden. Die waren dan heel lang docent. Maar Nee, dat de enthousiasme spatte er niet altijd vanaf. En bij bijvoorbeeld, dat is Dus heel die leuk. pieper is al meegegaan tijdens mijn les. Ja. En ik gebruik de voorbeelden uit de praktijk. Ja, dat is mooi. precies wat je zegt. Ja, dat is Heel natuurlijk veel leuker voor leerlingen om echt praktijkverhalen mee te krijgen. Tuurlijk, ja. Maar jij wilde over Rusland beginnen, geloof ik, of niet? Ja, nou laten we, dat is wel heel gevoelig, denk ik. Nee, maar want dat zijn natuurlijk wel, dat is wel een voorbeeld waar echt een cyberdreiging vandaan komt. Dat kunnen we inmiddels kunnen we dat gewoon zo zeggen. Maar je ziet ook uit de data dat dat niet alleen daar vandaan komt. Dat komt Nee. natuurlijk uit de hele wereld. Dus dat is op het gebied van cyber, mijn inziens, een van de plekken waar cyberdreiging vandaan komt. Ja, een cyberdreiging is heel mooi, maar wat betekent dat voor bedrijven zoals jullie? Heb je de laatste jaren echt heel anders moeten gaan werken? Heb je andere beveiliging moeten toepassen? Of is Nou ja, het ik denk wel dat we allemaal 20 jaar geleden, als je het even in een fysieke omgeving zou plaatsen, dan had je een schuurtje waar de deur open stond. En nu eerst werd dat schuurtje, er kwam een slot op. En nu komt er een beetje plaatwerk voor het raam en nog een slot. En misschien dat we nu ook een bezoekersregistratie in het schuurtje hebben. Ja. Het is inmiddels ook geen schuur meer. Dus ik denk dat je zo dat voorbeeld wel kan maken dat we ons steeds beter wapenen. En of er nou iemand binnen wil komen bij ons, of door het raam aan het kijken is. Hebben we een hele. Maar ik wijs dan weer naar de ISO-certificering. Ja. Heel veel bezoekers zullen misschien niet gedetailleerd weten wat een ISO-certificering is. Maar een ISO-certificering schrijft eigenlijk een hele set van beheersmaatregelen die zegt, op deze onderdelen moet je iets doen. Ja. Ja, dat kan je dan soms zelf ook nog wel eens redelijk invullen van wat moet je dan doen. Maar je moet iets doen met of je registreert wie er bijvoorbeeld binnen is. Ja. Nou, dat hebben wij beide in onze organisaties doorgevoerd. En dat brengt heel veel in kaart. Dat zegt ook gewoon, en dat wordt ook 1 keer per jaar extern getest. Zegt, ga maar eens kijken. Jij zegt wel dat je een backup maakt. Maar zet hem eens echt terug. Ja. Nou, hoef je niet uit te leggen. Zeg je, nou, moet dat? Ja, dat moet. Ja. Ja, dat gaan we doen als je je certificaat wil houden. Of kijk eens actueel wie er probeert vannacht bij je binnen te komen. Ja. En als er dan iemand binnengekomen is, wat ga je dan doen? Scenario's. Ik denk dat we dan ook wel heel erg naar die hulpverleners kunnen kijken. Want we hebben ook allemaal scenario's. En dat zijn natuurlijk eigenlijk hetzelfde. Dit zijn gewoon digitale uitdrukken. Ja, precies. Ergens gaat er, hopelijk heb je iets ingesteld dat er een alarmering een beetje afgaat. Ja, precies. Ja. Nou, wat ik heb zien gebeuren is dat eigenlijk was er een hele eenvoudige reden waarom Ruben en ik dat al vrij vroeg goed voor elkaar hadden. We waren eerder ISO gecertificeerd dan wat de markt vroeg. En het heeft toch een tijd geduurd voordat het gewaardeerd werd. Ja. En in eerste instantie hebben Ruben en ik dat gewoon willen doen omdat we goed wilden slapen 's nachts. Dus echt simpeler dan dat wordt het niet. We willen gewoon met een gerust hart weten dat als we de volgende ochtend opstaan, dat het bedrijf nog bestaat. Ja. Want goed, jij hebt een warenhuis, je hebt je mensen, dus je weet waar je spullen zijn. Bij ons, als de servers gewist worden en alle data is weg, is het gewoon einde verhaal. Het is gewoon einde van het bedrijf. Dus als wij onze backups niet goed in orde hebben, als wij onze bescherming niet goed in orde hebben, dan is dat een risico voor onze, gewoon de manier waarop we ons geld willen verdienen. En stress voor jou persoonlijk, want we hebben het over hoe betrokken jullie zijn. Dat is zoals wij hier een hekwerk hebben en inderdaad. Dit is ons levenswerk. Ja. Dus dat brokkelt dan af. En ook naar onze klanten toe. Die geven ons vertrouwen, dat willen we niet beschamen. En ook op een gegeven moment, als je steeds meer medewerkers hebt, daar heb je voor te zorgen. Nee, je hebt als ondernemer gewoon een bepaalde verantwoordelijkheid. En dan lig je 's nachts. En waar je gewoon 's nachts van wakker wordt, moet je oplossen. Ja. En als een van die dingen is van, als ik morgenochtend, hebben we centen om de salaris te betalen? Of breekt er niemand in? Of hebben we onze verkooporganisatie, hebben we ons relatiebeheer? En al die dingen waar je 's nachts van wakker wordt, dat ga je regelen. Want dat is dus, dit is er één van. Om je zaak te beschermen. Ja. Dus ik ben niet blij met de toegenomen bedreiging, laat dat voorstellen. Nee, dat snap ik. Waar ik wel blij mee ben, is de toegenomen aandacht voor beveiliging. Ja. Ja. Want sinds dat gebeurt, wordt
de ISO-certificering die wij hebben, maar vooral ook alle maatregelen die daarachter liggen, wordt veel meer gewaardeerd. En soms zien we het ook terugkomen in aanbestedingen. En dan kunnen wij dan eigenlijk zo'n beetje opgelucht ademen. Hier heb je er een die dat waardeert. Ja. Dat we niet alleen nu of zeg maar net aan de eisen voldoen, maar nee, gewoon vet aan de eisen voldoen. En echt security bovenaan op de lijst van prioriteiten hebben staan. Ja. En daar ben ik trots op. Daar slaap ik beter door. En het is echt goed in deze sector, want je wilt gewoon een betrouwbare dienstverlening kunnen leveren. Ja, en wat het mooie is aan de ISO is dat het ook extern en intern geaudit wordt. Dus één keer per jaar mag ik ook voor de ondernemersprijs in Midden-Holland mag ik bedrijven bezoeken. En dan vorig jaar was ik bij een bedrijf en die zeiden we zijn bezig met een inwerkplan. Ja, we zijn bezig met. Dan ben je dus eigenlijk gewoon niet bezig. Nee, dan is het een idee. Dan is het een idee. Ja. En dan heb je nog niks. En dan wil ik niet afdoen aan het geweldige idee wat ze hadden. Maar dat vind ik het fijne aan de ISO-certificeringen. Dat er ook een externe audit is. En dat je hem gewoon niet krijgt als je het niet regelt. Ja, precies. En daar ben ik altijd wel... jullie weten hoe dat gaat in een bedrijf. Ja, daar moeten we even een keer naar kijken. Dat pakken we volgende jaren op. Iemand gaat met zwangerschapsverlof, weet ik veel. Er gebeurt altijd wat. Dat een bepaald werk toch eigenlijk even niet opgepakt wordt. Ja. Maar als je dat certificaat, dat kan niet. Nee. En dat vind ik echt, ik vind dat heel fijn. Ja. Gewoon van die stokken achter de deur. En dat je gewoon je certificaat kwijtraakt. Dus dit ga ik toch zeggen, je shit niet regelt. Want ik hou er echt van. Ja. Maar dat zie je eigenlijk, dat is in bredere zin, is dat, schieten we daar misschien wel eens tekort. We hebben allerlei dingen opgesteld, maar als je het dan niet hebt, dan is er ook niet echt een consequentie. Nee, dat is het dan nog waard. En dat zie je dan eigenlijk wel zo. Ja, precies. En dat is wel mooi. Ja, dat is heel mooi. Niet leuk altijd, maar wel goed. En op commercieel gebied gebeurt dat bijvoorbeeld niet zo snel, want dan krijg je gewoon die opdracht niet. Dus dan gaat de organisatie ook wel lopen. Ja. En dit zijn... Ja, je zou het secundaire processen kunnen noemen. Want in een commercieel bedrijf is de commercie in principe primair. Hè? Het moet centenvriend worden. Ja. En dit is allemaal secundair. Van we moeten nog een keer een ander slot op de deur zetten. Ja. Nou, en daarom word ik zou bijna ambassadeur van de ISO kunnen zijn. En daarom word ik altijd blij van dit soort dingen. Van je gaat gewoon dat andere slot er wel vanmiddag nog opzetten. Ja. Maandag. Nee, precies. Want dat moet gewoon. Ja. Het is ook wel leuk. We hebben natuurlijk ook wel eens... bij ons worden wel eens afwijkingen gemeld. Of incidenten. Of dat iets niet goed gaat. En dan zie je dat gewoon 2-3 keer gemeld worden. En dan wordt daar gewoon een oplossing voor geregeld. En dan wordt het bedrijf ook beter. Dat is wel een leuk voorbeeld, kan ik wel vertellen. Want dat is nu geregeld. Maar het gebeurde wel eens dat het alarm dus 's middags niet opging. Ja. Nou, dat kan gewoon gebeuren. Dat gebeurt dan op een gegeven moment 3 keer in een paar weken. En toen hebben we ingesteld dat op x tijd het alarm er gewoon zelf opgaat. Nou, opgelost. Ja. En dat vind ik gewoon fijne dingen. Dus niet van dan moeten we maar iemand anders vragen. Nee, om 6 uur gaat er gewoon op. Klaar, einde bericht. Ja. Daar ben ik ook blij van. Ja, en wil je hem dan wel uitlaten, dan moet je daar actie voor ondernemen. Precies. Ja, nou, het is al gebeurd dat we hier zaten, dat het alarm afging omdat we nog binnen zaten. Nou ja, prima. Dat is dan genoeg trigger om er wel wat aan te doen, andersom precies, niet. Ja. En dat vergeet je dan de volgende keer niet. Nee, precies. Nee. Precies. En dat is ook prima, want dan gaat het alarm af en dan kunnen we gelijk even testen hoe de opvolging is. Ja, dat is zo. Ja. Dus dat is ook weer prima. Ja. Ja, dat was goed. Goed, wij hebben ook nog een mistgenerator hier. Dus dat is ook maar altijd dan kun je je loopoefening ook direct doen. Ja, precies. Ja. Dus we hebben hier ook een keer de brandweer voor de deur gehad. Dus dat is allemaal mooi. Zit jij hier ook bij de post hierachter dan? Of ja, in Lekkerkerk. Ja. Ja. Dus dat is 300 meter. Ja. Oh, tof. Ja. Mooi. We hadden het even over, we opereren als één bedrijf. En als je kijkt, zijn er gewoon binnen Nederland, maar ook tussen landen, zijn gewoon cultuurverschillen. Ja. En dan is het zo fijn om een groot team te hebben. En dan heb ik het even over een team in de zin van brandweerroosterteam en het Firecom team, waar verschillende karakters in zitten. En je merkt misschien aan Joost, die heeft energieniveau A en ik heb energieniveau B. En dat komt soms tot zijn recht in de ene situatie, soms tot zijn recht in een andere situatie. En dan is het gewoon zo fijn dat je op elkaar kan rekenen en de beste persoon op het beste moment, op de beste plek naar voren kan schuiven. Om daar zaken te doen en de brug te slaan. Dus ja. Dat vind ik als ondernemer ook altijd heel erg fijn, is dat nu heel veel mensen zeggen, ik wens je veel personeel toe. Nou, dat bestrijd ik altijd wel, want dat is eigenlijk wel een van de mooie dingen die mij overkomen zijn, omdat ik heel veel verschillende mensen in mijn bedrijf heb. En ik als ondernemer doe het allemaal een beetje snel, en wel heel snel vooral, en om een beetje gas te geven. Ja. Maar daarna komen de mensen, dat zijn echt vakspecialisten, en die gaan het daarna oppakken. En ik vind het heel leuk dat ik heel veel verschillende vaardigheden in mijn bedrijf heb. En dat is natuurlijk eigenlijk ook bij hulpverleners precies hetzelfde. Want je hebt heel veel verschillende mensen die verschillende functies en dat soort dingen. En dat vind ik heel erg mooi. Dan kan je kijken van welke vaardigheid kan ik hier nu het beste inzetten. Dan kan je nog mooiere dingen bereiken. En dat betekent dat soms Cor een gesprek doet. Of ik een gesprek doe. Of iemand anders een gesprek doet. Of ergens wel of niet is. Dat is
Dat vind ik een hele mooie... Ja, vind ik heel fijn dat we dat kunnen doen. Ja, dat is prachtig. En als je dan een mooi team hebt en als jij een idee hebt of jij een idee hebt en je team kan daarmee aan de slag en je kan erop vertrouwen en die hebben expertise. Ja. Dat is natuurlijk fantastisch. Moet je je voorstellen, en die voorbeelden heb ik al meermaals gehad, dat ik thuis ben en dat ik een appje krijg van een groep collega's die een hele mooie presentatie weer ergens neergezet hebben. En dan zit ik als eigenaar thuis, dan ben je toch trots. Dat ben je toch alleen maar trots. Ja, fantastisch. Zeg, en hebben ze nog iets gewonnen ook. Dat is echt mooi. Dat is echt teamwork. Ja, want ze kunnen heel veel dingen veel beter dan ik het kan. Ja. En gelukkig maar. Ja, zeker weten. Ik denk heel veel ondernemers die daar misschien iets anders over denken. Maar ik kan het vooral heel snel. Ja. En de rest kan het vooral heel goed. Ja, precies. Ja, mooi. Ja. En alleen met zo'n team kun je dan bereiken wat jullie doen. Zeker. Ja. Zeker. En dan ook nog eens 2 teams met 2 verschillende vaardigheden. Ja, precies. En soms lijkt het zo laagdrempelig om zo'n app te bouwen als brandweerrooster. Of om ook een pager te ontwikkelen die het goed doet. Ja, dan zeg ik tegen misschien startende ondernemers, jongens, de uitdaging zit hem niet alleen in het opstarten. De echte uitdaging zit hem in het volhouden. Ja. Om het niet alleen 1 maand of 1 jaar te kunnen, maar om het echt 10 jaar lang te kunnen. Ja. En om dan over zo'n periode, of in ons geval 20 jaar, om dan betrouwbaarheid te kunnen blijven leveren. Dat is echt een ander ballgame. En dan heb je echt een team nodig. Ja. Maar tegen startondernemers zeg ik, laat dat geen reden zijn om niet te beginnen. Zeker niet. Ga erin. Het is maar goed dat je niet altijd weet wat er nog voor uitdagingen op het pad gaan komen. Begin. Ja. En wat heeft ons echt enorm geholpen. Ik was de techneut, Richard de brandweerman. Met z'n tweeën konden wij ook echt het product zelf maken en zelf gebruiken. Ja. Wat we in de markt wilden zetten. Overigens, destijds spraken we helemaal niet over de markt zetten. Het was gewoon een brandweerman in een kazerne die een probleem en ik had een oplossing. Ja. Dus het was echt helemaal niet commercieel bedoeld. Maar dat je in eerste instantie je opstart kan maken met je eigen kracht. Dat heeft wel echt veel uitgemaakt bij ons. Ja, mooi. Leuk. Ja. Mooi verhaal. Ik denk dat ik jullie mag gaan bedanken. Jij ook. Voor de gastvrijheid hier en voor het mooie gesprek. Ja. En misschien nog wel als laatste toevoeging op wat jullie net zeiden. Want het is natuurlijk... jij maakt de software. Op een gegeven moment is het ook elkaar gunnen wat je doet, denk ik. Ja. Het kan best zijn dat je op een gegeven moment zegt... we pages erbij leveren. Dat is misschien wel lucratief voor ons om dat te gaan doen. En andersom dat jij zegt... die software... Misschien kunnen wij dat ook wel gaan ontwikkelen. In die zin is het ook daar een grens hebben... en duidelijk weten wie dat is. Mensenwerk. Eerlijk zijn. Ja, zeker. Mijn ambities zijn nog niet voorbij. Maar die zitten niet in de software. Dat is een beetje... man en man. Andersom gezegd, we hebben hoge ambities. En hoe gaaf is het om dan op alle ambities die we hebben, het stuk hardware, om daar een partner op te hebben, die misschien nog wel hogere ambities heeft dan wat ik me ooit zou kunnen voorstellen. Zodat ik mijn ambities op een ander vlak kan gaan waarmaken. Ja. En zo voel ik het. Dus echt zo'n win-win situatie in plaats van dat we elkaar in de weg zetten. En dan komt het aan inderdaad stukken gunning. Als je bijvoorbeeld echt scherp ergens een offerte-traject in wil gaan. Dat je alle twee door het vet en misschien soms wel een beetje in het vlees moet gaan snijden om een opdracht toch te kunnen winnen. Dan heb je het eerlijke gesprek met elkaar. En dan doen we steen, papier, schaar. En dan wint of de een of de ander. Nou, dit doen wij echt, hè? Dit is een traditie geworden. Als wij uit eten gaan, of ergens een broodje eten, of er keuzes gemaakt moeten worden. En het maakt gewoon niet uit dan doen wij steen, papier, schaar. Eén van beiden is de Sjaak. En dat zo gaat dat is traditie geworden. Ja. Wij schrijven ook wel eens om en om aanbestedingen in. Dat maakt dan niet uit wie dat doet. Dat is de penvoeten. Dat maakt niet. Dat gaat dan op een hele professionele manier bij ons. Met een bepaalde procedure. En dat heet dan steen, papier, schaar. Ja, fantastisch. Je moet een beetje, heb ik helemaal in het begin gezegd. Je moet een beetje plezier blijven houden in je werk. En dan komt de kwaliteit erachteraan. Ja, mooi. Dat. En een echt goede oplossing voor een doelgroep die dat ook nodig heeft. Zeker. Ik hoop dat we mensen een beetje inzicht hebben kunnen geven in wat er allemaal bij komt kijken. Dat die page gaat of dat die portofoon werkt. Dat de app die je bedient, dat die ook daadwerkelijk alarmeert. En de mensen die erachter zitten. Ja. Dat het niet alleen de Swiss phone pager is die uit een doosje gepakt is en aan jouw broek hangt en zomaar werkt. Nee. Maar dat daar heel veel energie en mensen en inzet en vallen. Bloed, tranen. Ja. Ik hoop dat we dat hebben kunnen vertellen. Ja. En ik hoop dat mensen naar een leuk gesprek hebben kunnen luisteren. Voor mij is dit duo hier tegenover mij aan elkaar gewaagd. En hebben we ook kunnen lachen, hoop ik. Ja, zeker. Ik wel. Zeker, ja. We hebben een paar mooie momenten ook in het gesprek gehad. Ja. Samen succes vieren.
Ja, Gaan we straks doen, denk ik. zeker weten. Ja. Ik weet niet hoe laat het is, maar ik denk... Het is 3 uur, dus er zit 3 in de klok, zeg ik dan. middagbarrel op maandag. Ja. Heel erg bedankt voor deze gelegenheid. Ja, Echt, zeker. Jullie bedankt. zelf, tenminste ik zal voor mezelf spreken, echt heel leuk om het verhaal af en toe nog een keertje vanaf het begin af aan te vertellen. Dat is toch echt wel... Dan ga ik jou alleen nog 1 vraag stellen. Want heb jij dat je met je podcast bij bepaalde ondernemers of bedrijven nog binnen zou willen komen? Want dan is dit voor jou ook een kans om die vraag te Ja, stellen. dat Of is de zeker. luisteraars jou daar binnen kunnen brengen. Ja, zeker. Ja, nou ja, het is eigenlijk de bedrijven die mogelijk maken het werk dat we doen om daar in de keuken te kijken. Dan heb je het over een Holmatro, maar ook de bouwers van voertuigen. Ja, Ja, dat dacht ik ook gelijk aan het Ja. begin. Ja. Ja. Zou je daar aan tafel willen komen? ja, zeker. Nou, Graag. bij deze dan. Ja, tof. Ja. De oproep hier en jullie netwerk natuurlijk net zo. Ja. Jullie echt bedankt voor de tijd dat ik hier vanmiddag mocht zijn. Jullie zijn Ja. allebei een bedrijf te runnen, druk. Ja, maar dit is leuk. Dit is ik het vind- leukste. Zeker, Ja, dit is zeker. het. Maar ik krijg ook vaak nee. Oh, Dus het is leuk om ja daar te snap ik horen. helemaal niks van. Ik kan me niet Daar kan ik me echt helemaal niks meer voorstellen. Achteraf niet misschien, maar goed. Enorm bedankt voor het gesprek. Leuk, ja. En mochten mensen wat willen weten van jullie, neem ik aan dat ze... Ja, even op LinkedIn of een mail. Zeker. Hartstikke Vooral leuk. Joost bellen. Ja, Ja, zeker. bel Joost. Ja. Zeker. Kom maar op. Tof. Dan gaan we afsluiten. Bedankt. Dankjewel. En wellicht tot de volgende. Yes. Bedankt dat je hebt geluisterd naar de Disline podcast. We hopen dat de verhalen en inzichten je hebben geïnspireerd. Of je nu net begint, een paar jaren ervaring hebt, of inmiddels niet meer actief in dienst bent. Alles draait hier om verbinding en het delen van kennis met mensen die naar voren stappen wanneer dat echt nodig is. Wil je meedoen? Bezoek disline.eu, maak een account en sluit je aan bij onze community. Zo bouw je mee aan een netwerk dat er voor elkaar is en dat is juist in deze tijd hard nodig. Tot de volgende, of tot snel op het platform.